Een hele goede middag op deze super woensdag. De belangrijkste dag van het jaar voor de keersleefhavers maar de PC in Friesland. En voor de meesten niet meer van het scootjeszeilen horen, de beslissende wedstrijden komen eraan. Voor de PC verwijs ik jou naar de stream die te vinden is op uw website www.omroepfriesland.nl en ook op uw app, op de telefoon of op de tablet. Hier op de televisie is het scootjeszeilen te volgen. Joet, de eerste wedstrijd in de Lemsterbaai. Een wedstrijd die te organiseren wordt door de commissie Ljouwert. Het klassement begint om aan te tekenen, maar 4 bij de beste papieren voor Grauw. De Lemmer op het tweede plak had ook nog kans, maar daarachter wordt het dreig. Akrum, Jennewoud, De Jouwer en Snits maaien nog wel hoopje op het podium. Naast mij zit Ilke Dijkstra om te gerren met mij de beelden van commentator Versien. Mijn naam is Geertje de Vries. Ilke, wat kunnen we verwachten van de media? Ik verwacht je een mooie wedstrijd. Net al te huddewien, dus er ken ik nog wel eens een hele rare wisselingen in zitten. Dat op de ene kant van de maar wat meer winst zit dan de orde. Maar in elk geval had hij de ideale inrichting om er een hele mooie lange baan in te lezen. Hij zit rucht oer de Lemsterbaai, dus een hele lange baan. En ja, dan wat ik maar even op de baan had, denk. Ja, nou, de baan doen we dadelijk eerst. Eerst maar even door de wien, want ik hier vanmorgen nog verschillende appjes van mensen die het mij vragen van, gaat het wel terug, Joet? Want het is natuurlijk warm. En we nemen ik nog eventjes het 10 minuten schot. Mooi. 10 minuten schot. Hoe 10 minuten starten we echt. Nou ja, appjes dus van mensen die mij dan vregen, gaat het wel terug? Ja, dat weet ik zelfs ik net, dat is afwachtie. Maar het is warm, tropische temperaturen. Dat is juist ik vaak dat de wind voortvalt. Nou ja, mensen die dat willen, die kennen wel eventjes het wetter in. Doch wij misschien straks naar de wedstrijd. Ik wil om even auto in. Maar ja, wat doet die warmte nou krijgt maar de wind? Hebben we wel genoeg wind? Jan Jonkman. Ja, we hebben een prachtige tropische dag met temperaturen om de 30 graden heen. Maar ja, die wind, dat is even een licht vraagstukje. Want die is heestens uit het zuidwesten en krijgt 2. En die wordt in de rim van de middag zitten vlaagjes in van treien. Nou, dat kan wel eens een mooie schilderij worden. En dan komen de beste, die kom ik weer voor. Nou ja, Sageer Versend, hoe lichter het schip, hoe beter zou de skipper. En zetten zijn vrouw op boord. Hoe lichter het schip, hoe beter. Mooi lichte wien. Ja, dat klopt. Sowieso, als je gewicht hebt, maar je dat helemaal terug, dat wetter drukken, zeg maar. En je wil graag dat hij bij ieder lichtvlaagje omspringt. En ja, als het schip jipper loopt, gaat hij maar minder ideale lijnen van dat schip terug het wetter. Dus ja, ze willen hem zo licht mogelijk. Dus ik ga het net jet, maar we zien het wel vaak dat er bij verschillende omstandigheden meer of minder bemanningsleden om boord binnen. Je had natuurlijk bij een grutskoort minder meesken nodig. Dus ja, gewicht besparen, een man eraf. Man erouw, of de vrouw erouw. Of de vrouw er al, en die hebben het zien maar dat hing het waarschijnlijk van je positie af. Je hebt bij de fokken je minder nodig, je hebt bij de grutskoort je minder nodig. Zwart maakt je altijd beginnen. En de trim is ook altijd essentieel, maar dit is waar. Nou, onboord bij het Lemsterscootje. Een thuiswedstrijd, Joet. Morgen verzels ik, want we zien altijd 2 keer op een lemmer. En Jasper Vissers zit ik heel mooi in het klassement op een tweede plak. En het ik nog wel kans, misschien had Douwe Visser van Grauw die het eerste zit. Dus even een foutje maakt dat er daar nog wat dichter hinnen kroepen kan. En misschien ik wel dat eerste plak oornemen kan. Dus onboord Joet bij de Lemmer. We zien in de baai van de Lemmer. We hebben verschillende Lemster commentatoren gehad. Us Lemsters wordt aardig opvijzelen deze 2 weken. Want wij hebben het ik al over het gaat goeie. Maar dat maak ik maar weer uit. Die uitspraken. Want een heel soort mensen vinden dat net mooi Fries. Ik wil dat het gewoon ik weer een van de dialecten van het Fries is verzels. Hier, de Lemsters. Mooi Jasper Visser en zijn adviseur Hidde Jan Haven. Die hier achterop staan. En eens even om haar heen joggen, want ze willen weten wat de wien docht. En dat het van de morgen zelfs de wedstrijdleiding ik dien. Dit is de wedstrijd van de
commissie ljouwt, maar de wedstrijdleiding is gewoon in handen van de mensen die dat hier altijd doggen op een lemmer van de Lemster Zielvereniging Zevenwolden. Die regelen alles wat maar de wedstrijd te krijgen heeft. En de wedstrijdleider is Gerhard Lange. En hij vertelt over de baan die het versielen wordt. Weinig wien, redelijk variabel. Hij moet wat naar het zuidwesten trekken, dus betekent dat de wien niks skift. Dus wij krijgen wel een uitdaging als commissie. Een leuke uitdaging, maar ja. Is het er wel genoeg wien eigenlijk om een goede wedstrijd te kennen? Zeker. Ja, gaan we wel vanuit. Dat nou is, ik zeg het vlagje, ik wapperen, dus de stiert wien. Wat zie je hem qua baan doen? Want dat is ook lastig denk ik, maar die skifts in de wien. Zeker. Wij zijn van doel om een op- en delbaan erin te lezen. Helemaal als hij echt naar het zuidwesten loopt. Dan krijgen wij, er zit een mooi gat tussen de polder en Gastelaan in, zeg maar. Dan waait het rechtstreeks de baai in. Ja, dan waait het rechtstreeks erbij in. Betekent dat wij een mooie lengte hebben om een goede baan erin te lezen. Als hij echt wat zuidelijker is, dus dat hij eigenlijk rug op het strand nou komt, dan hebben wij gewoon eigenlijk te beperkt ruimte om een op- en delbaan erin te lezen. En dan ben we eigenlijk vernoodzaakt om wel weer rond te stappen op een sandglass, omdat wij dan als commissie gewoon de gelegenheid hebben om de baan er goed in te houden, zeg maar. Hè. Omdat dan de vloot uit twee rakken heeft gewoon meer mogelijkheid om het voor de zielers uitdagend te houden, zonder dat het carouselzielen wordt. Ja, dat moeten we net, hè. Hier komt het 4 minuten schot van nou het startskip de Zevenwolden die het weer thuis is in de baai van de Lemmer. Het is het startskip van de Zielvereniging die we bij alle wedstrijden broeken. Ja, we zorgen dat het een mooi koeltje is. Ik bedoel, het is... Mensen die het benauwd binnen dat er te meer wien is. Correct. Nee, er is genoeg wien. We kunnen gewoon starten dadelijk. Dus dit zeggen we daar. Dit het de laatste dagen best aardig docht. Juster zelfs heel goed met een tweede plakje. En daarachter binnen de positie, binnen ze haar rond positioneren voor die start. En het wordt dus weer een op- en delbaan. Zullen we daar nog even een sjen, Ilke, naar die op- en delbaan? Want er waren van de morgen al praten over een hele orenbaan. Maar het is deze dus worden. De op- en del, we starten. En dan gaan we om de bopperste tonnen heen. Dat is een cruiserek. En dan oer 2, de spreader. En dan gaan we verder wien naar tonnen noemen 3. Dat zijn er 2, want die mag je of linksom of rechtsom doen. Of bakboord of stuurboord nemen. Dat is onder de tactiek, onder de strategie van de skippers zelfs. Ja, dan komen ze mooi dicht bij het Stroandel. Voor de mensen die het combineren willen. Zinnenbaden en scootjesielen, dat ken je het hartstikke mooi. Het is, uiteindelijk is het nooit de boppentonnen wel heel vier uit zicht wezen. Zijn het al mooie lange baan. Door de commissie en we niet krijgt even over van de morgen. Zijn ze al op de routebespreking dat ze misschien baan F wel inlezen willen. Die hebben we nog nooit gehad. En voor de mensen die wat interesseerd binnen in banenkaarten, tonnenrondingen, songlazen, hebben we Olympische baan, we hebben de gate met een spreader, maar er is ook een gate mogelijk dat ze wel boppen, dat je trot hek maakt als onder. Dus dan ga je dezelfde ronding onder als boppen. En ja, daar hier ik echt op hopen. Ja. Want ik denk van, dan wordt het nog spannender, maar... En dat hier ik voor het eerst west. Dat hier voor het eerst west. Ja, maar dat zit er net in. Die baan. Maar hij jet nou wel bij de opties hier op een lemmer. Ja. Dus misschien mooi. Zou het nog Ja. kunnen, hè? Hamden net. Ja, Ja, morgen hebben we maar iets nou- stabielere omstandigheden. Ja, we zitten 2 hele minuut van de start. We zullen al. En nou is het weer een beetje de start. Die we op wat zijn kierden. Werd toen op een gegeven moment heel licht waar weer. We hebben de skippers, dan maast eens. De positie is nog net zo wichtig. Maar dat is maar gonghast. Dat is glieders eroverheen. Ik vind wel dat er iets meer wien is dan hoe op wat zijn. En toen weer bij het inzielen nog een heel soort wien. Dus toen moesten ze heel het schakelen van de omstandigheden zijn totaal los. Nou is het wel redelijk hetzelfde. De hele tijd de wien krijgt en richting.
Nou, We zullen zelfs dat klassement in de gaten houden. En ik goed in de gaten houden wat die scootjes lezen die het nog mooi door om de podium plakken. Grauw start heel vaak vanuit de midden. En de zie ze nou ik we zitten in het midden van het veld. Hier vooraan bij de pin zeggen we de hele mannen. Hier komt Jereveen aan. Gaat ik richting de pin. En we zullen bij het startskip, daar ben ik scootjes die het haar daar positioneren. En die bij dat startskip wij starten willen. Huizen hier vlakbij, helemaal onderin het zit beeld. binnen de minuut van de start al. Nou, je ze echt al hier, en dan sjus ik echt weer op horen. En dan binnen ik dan scootjes die uw steward lezen. Nou, die moet er wel heel snel zien dat ze ertussen komen. Want met deze wien hij net zo volle Grauw had weer een prachtige romte. Grauw die pakt wel gong. Ja, die had gewoon niks onder hem. Die kan het omheen treun worden. Die kan nog gliedje litten. Die kan nog zakje litten. Akrum en Jereveen kiezen positie hier bij de pin. Wat zijn hè? Je boppen in. Ik denk dat dat Lemmer is. Ja, Nog een dat is hele Lemmer. minuut. Een hele Nog minuut. een hele minuut. Oeh, ze zitten er al wat dicht Ze op. zitten Ja. er heel Ik dicht op. Lemmer ken gliedje. Want die wil natuurlijk Huzem en nog een beetje boppen houden. Onderin hing je ze via trog. Maar ik Akrum zit heel dicht op de lijn. En daar zit Langwaar ik alweer heel via vooruit. Ik al Justeren. Juster een vals gestart. Ik denk wel dat dit Lemmer zit er wel heel strak op. Hier komt het. Daar is het schot. Hier hebben we een signaal. Het lijkt me in dit beeld dat ze er alle keer onder zitten. Ik jerk niet. Jaren niet, ken altijd nog, Dan- maar dan hebben we een skinnenlijn, zoals dat Hebben- dan mooi heet. Een skinnenstart. Ze kennen niet een keer voort. De billos. En dan zien we dat Grauw weer heel mooi voor is, de links. Die zit heeg en onbedriegelijk. Geen scootje boppen hem. Jenne Woord had ik van je niet een lest. En waar gaat je daar al over stuurboord? Drachten gaat gelijk hoe stuurboord voor Het te is snits. dracht Maar met snitsek. het is de noodgreep die de jouwer van de week ik waar moest, maar die Pakte. ik nog wel eens heel goed uitpakken ken. Maar ik denk echt, joh, dat ze de rand van het wedstrijd werd erop ziek gaan. Net te slagen door de midden. En we weten dat de diek, zeg maar, als je de bargenstal roeken, zeggen ze altijd, uit de polderwaai. Daar zit vaak, daar zit de grote bargenboer langs die diek. En daar wil de wien-ijs, ja, wat heerlijks op de diksting in. Dan kun je vaak heel mooi voort. Mooi om te zien dat de lemmer vlakbij Grauw zit. Ja. Ik kan me voorstellen dat Jasper Visser dat heel bewust dien het. Zo van, ik zie je hem op. Ik bloed bij hem in de buurt. Ik denk dat dat nog betiet is. Dat is in de regel is dat een finale. Dat je wel heel erg sterk. Maar ja, wat je nou wel kent. Hij is wel wedstrijdzieler, hè, Jasper Visser? Ja, maar je had er nog net zo verloren als je nog 3 wedstrijden. Maar hoe het ik betocht is. Het lijkt erop dat Grauw nog net voor hem draaien kan. Ze komen straks wel bij de wal. En dan komen er ook al je orenscootjes. Maar nou zie je toch dat daar in de midden dat Grauw ik alweer wat verder omheen gekroepen ken je. Die lijkt er wat onder water in, ja. Maar daar zit Lemmer dan. De hele mannen maken het een slag op stuurboord. Hier is Lemmer. Huzem ziet er nog bij. Zit nog in Ja, de nou hebben we dat bakboordslag. mooie shot. Een heel mooi shot. De twee, noemen ze 1 en 2 in het klassement. Komen op bakboord aan. De jouwer komt er links op stuurboord aan. Het is nog een heel eind. Daarachter zullen we de boordjes lezen. Daar moet je zo'n tas zielen. En we zullen dat het grootste gedeelte naar die water wordt. Hoe kom je daar bij? Dat is altijd een mooie romte voor de wal, vreeg je, zoals dat heet. Want je kent het verder. En dan is het scootje dat de boppen leidt verplicht om gelijk door de wind te gaan. Akrum komt er minder bij. Akrum heb ik nog een kans hebben natuurlijk voor het, in ieder geval voor het podium. Liek het hier net een hele mooie start te houden. Uiteindelijk weet je pas wanneer je een mooie start gewoon hebben de bobste tonnen. Ja. Jereveen skarrelt er mooi bij. Ken Ja. Jereveen, ken die hoe stuurboord, had er gong. Grauw liet het wat stil te lezen. Grauw je door de wien. En Lemmerik, dan komt Jereveen je prachtig waai.
Die heeft meer gong als Grauw en Lemmer. Gong en Hichten. En die kiezen de gelijk voor om ik mooi te draaien. Want ja, daar mag je geen rom te verwal meer vragen. Want die oren komt er stuurboot eruit. Maar die koer ik voor Del natuurlijk. En Grauw kiest ervoor om liek door de wind te gaan. Dan had Heerenveen een mooie start. Nou, dat is ze gegund. De huidige, de regerend kampioen. Nog altijd. Nog altijd. Maar ja, zit er net zo best voor in het klassement. En het podium zal ik vrij vier voortwijzen. Maar ja, een die-overwinning is dan altijd wel weer heel fijn. Die eerste tonnen met zijn bakboord ronde. Maar waar ik helemaal naar die slag helemaal vol maatje. Jouwer zit daar ik in diezelfde slag. Nooit nog wat. Dit is nog wat vierde troshield als Heerenveen. Wat zou hier gebeuren? Die maakt in de Zuidwesthoek. Die moest door de wind. En komt dan onder iedereen en alles te lezen. Want er komt wat zijn nooit. Rick Achterdel. Die zit er achterdel, ja. Hier voorin Drachten en Snits. Die hebben eerst keersen voor de stuurboordslag. Ja, laten we maar even de slag naar het gemaal nemen. Het Wouda gemaal, dat er onder de rechterkant van de dik zit. En naar het strand. Ja. En dan dat is Aas wel eens keer goed die slag van de Drachten en van Snits uitpakt. Die ben gelijk bij de startkotter gelijk door de wind gaan. Hier zien we de tonnen met de gele pet. Dat is die eerste tonne. Dat is nog een heel lang ouw. Want ja, het is een heel lang cruiserek. Ja, de jouwer er weer mooi bij, hè. En dit is ik waar voor de jouwer. Als een vrije wien, hij is jouwer kennen maar het skip. We hier al een beetje impeteren van wat is nou gunstig. Maar ja, de jouwer is net het lichtste skip. Zeker net een van de grutsen van de vloot. Maar ja, een beetje vrije wien had. We hadden van de weekend gejetters jongen. En ze kennen een beetje rommerzielen. Dan had dat skip al de verschrikkelijkste gong. En ze lezen in de positie waar ze dat nou mee dwang kennen. Heerenveen en de jouwer, dat liet je de koprenners. Ja. Heel nieuwsgierig dan hoe Grauw en Lemmer, die er wat lege lezers aan nu komen. En kom je die tussen al die oren skippen of kan die als derde en vierde ontsluiten? Dat is de vraag. Wat zijn al wetrode wien? Ja, dat kost een heel soort meters. Lang waar, kan die voor de hele mannendeel. Ja. Zo toch het. En het ligt het al hier. Dat liep het al goed te gaan. En nou just ik al links in beeld hoeveel leger de scootjes daar zielen. Als rechts in beeld Heerenveen en die nou wat op die ton. Je kent daar volle heger zielen. Dat liep het de slag. Hier Heerenveen en de jouwer. De mogelijke koprenners. We binnen er net vanzelfs. Nee, maar dit liep het een mooie start voor Heerenveen te wijzen. Nou, toch wel wat een ongelukkig kampioenschip. Zonder die-overwinning nog altijd de kampioen van vorig jaar. Wel 2 keer een tweede plak en een keer een derde plak. Dus zo verschrikkelijke min is het ik wel net. Maar ik heb weer dikke wedstrijden schild. En dan, ja, dan zit je net bij de voorste in het klassement. Grauw had er ik weer een soort gong hier. Die Git Hut. En hij had vrije wien. En vrije wien. En Hoe doe het ik net eerste te worden? Nee. Het is echt een klassementzieler. Had marge, vooral op Heerenveen. En de jouwer, daar had er helemaal geen les van. Dus jongens, hoe volle mensen dat er binnen. Hier op het strand. Ja.
Op papier zitten vanzelfs een heel soort mensen, zitten altijd een heel soort mensen. En in het wetter ik een heel soort mensen hoor. Zullen ze al hier voor het scootjeszillen komen? Nee, ik denk het net. Maar dit is een perfect uitstapje voordat je wat liets erbij hebt. En Hè? voor scootjeszillen En van hoor. het scootjeszillen horen. Dan ben je lekker in het wetterboertje en in het zonneboertje. En, Ja, nee, hier zien we nou mooi het hichtenverschil. Jereveen en Jouwer keer volle heger als Grauw en Lemmer. En hoe lang bleef die wienvlaag zo staan? Op een stuitzeel die ik mooi boegen. Dat doet er nou al een beetje. Maar een vliegende start van Jereveen. Ja? Want ik denk echt dat er gelijk al een aardig gatje ontsteert. Ja, en dan zul je toch. Het koetje looit het dan net heen. Wat is het dan? Het liet een beetje gelok. Is of het is dit de waar druk? Of gunstiger het, van, ja, van nee. het Jervin? Beetje minder Zo. wien. Wat ligt er waar? We hebben natuurlijk heel tijd wel een fjouwerhoorn bij haast alle wedstrijden. En soms ik wel wat meer. Ja. Aan de andere kant, vorig jaar hier een week, 2 weken lang mooie wien. Ja, het is En, het leeuw dat ik net. Ik denk dat nee. ik Jereveen. Het is die start. Hoe je uit de start komt is zo belangrijk. En Is- Joet komen ze heel goed uit de start. Want ze gaan nou dadelijk als eerste om die tonnen heen. Er staan zanden in het klassement. Ja. En sjug eens even. Gelijk al een god. En ik net zo'n liedst. En ja, dat is haast een beetje tekenend voor of we dit kampioenschap toch een thema jamatten. Dan is het haast wel Kopgroep. een kopgroep of in die gewoon er heel veel uit rent. En dat vaak de spanning gewoon... ja, Roelof Bouwmeester. Jouwt even om een gijpen of net gijpen. Dat doe ik al hier mee hangebaren. En dan gaan we het straks ook bij de spreader, bij de voortbringer, de tonnen. Ljouwert met achter de lemmerdel. Ja. Grauw wiel draait, zeggen wij. Ja, Grauw Die hier had, dadelijk om de tonnen heen. En de Jouwer, De die Jouwer, is dus tweede. die is de nummer 2. Dat zei dus tussen krek al en dat komt uit. Goed zo, Ja, Elke. en hoe bakboord. Hij weer waar de roer stuurboord wat voor Jereveen en de Jouwer heel gunstig. Maar nou hoe Grauw ook op de bakboord, dan wordt hij weer heel ongunstig. Ja, die leidt haar stil. En ken die de tonnen om. Want als ik weet net de hichte die zielen ken, want hij komt volgens mij Huizemongen. En als hij hem nou heel gunstig krijgt, kent die er nog tussen dan. Nou, dat is... Nou, lang Maar waar, als hè? je Huizem Jouteldel, die jouwt ja. al. Maar die zit gewoon dicht op Grauw. En ken Grauw de ton hoor. Krijgt hem nou alweer wat. Liek het al hier goed te komen. Dus hem wel tussen Grauw en de Grauw en de Lemmerdel. Lemmerien. En daar jerven van alles. De witte roppen en raast. Maar Grauw kent er omheen, hè? Dus hem draait. Ja, lang waar dit pikt hem is er ik nog tussen. heel nadelig voor Lemmer. Maar is dit ik al hier reglementair? Best wel op die Trodewien. Nou, lang waar. Ken dit. Andries Brouwer. Het lijkt het al hier goed te gaan. Ja, ze binnen Trodewien verzels, hè? Ja. Maar hier had Lemmer een heel soort last van. En dan draait ik Huizem me weer heel lienig tussen. John van de Wiek, de jonge skipper, de debutant, heel goed zielen wil. En het is wel zo van dat hij daar wat niet voor, dan zak het er wel voor wat uit tijdens de wedstrijd. Maar ja, in het begin zit hij er in elk geval bij. Lemmer rent vanzelfs, hoe lang waar? Hinnen nou. Die had meer druk in het tuig. En dan liep het er, Ljouwert Komt Ljouwert achter erom. Ja. Langwaard te zitten. Op het zondeplakje net voor mij. Die draaien grieën scootjes bij elkaar. Ljouwert nou een zand om de tonnen. En daarachterom krijgen we de hele mannen. Adviseur even naar voren te kropen om te zien Ken het? van ja, nou wees, hoe zitten we niet voor de winsarak? Want hier is, je kent nou maar het hele lichte waar ik nog een heel soort verschouwingen
een sjug, het gatje wat Jereveen niet krijgt hier. Ja, die jouwer zit daar al wel heel dichtbij, hè, de rug in beeld. En, ja, Wat zijn? dat zeggen we grauw van de week heel goed van. Hè. Het vader wien ze rak, daar wien ze. Ja, en dan een teleurstelling toch in de laatste dagen. Jenne Wout. Ja, ja. Nog mooi in het klassement, maar op een 4e plek. Maar de bin natuurlijk, zoals de jouwer, ja, die staat daar ik net heel veel aan en Snits ik net. Zit Westhoeken correct nog voor Jenne Wout. En dan hebben we En Akren dan pas. Akren pas. Dan hebben we het oer de nummer 3 in het klassement. En nou 12 in de wedstrijd. Dat is net een goede start voor Akram in deze wedstrijd. Snits en Drachten mat er nog omheen. Ja, die hebben niet correct zijn, die had die slag maken helemaal naar de. Ja, en dat pakt dus net goed uit. Dat is heel duidelijk. En dan een heel wisselvallig seizoen voor Jappie Visser van Snits. Een jojo. Hij wisselt het inderdaad allemaal hele goede wedstrijden. Berensterk ziel. Maar ja, Minnenwedstrijd. binnenwedstrijden en Joert is er, ja, we binnen dan net vanzelfs. Nee, nou Hij lang ken niet. er, maar ja, je als viertje om het ton gaan dan. Zeg Juster de Jouwer, die ik als viertje om Ja. de tonnen gong en als fjouwer eindigen. Het ken, Ja, zoals maar het is net makkelijk. het ene scootje het eerste week altijd op stoom is soms het andere scootje pas in de tweede week. En dat liep het soms ik wel wat een vloekt wezen. Misschien is het ik wel wat wij uitspreken. Maar we weten het ongeveer een beetje bij Akram, Akrum, Pieter Meter. Ik altijd in de tweede weekend. hij stak het altijd al in het tweede weekend. Ik heb een volgwaarder. Eerste leidt het Jereveen, maar op een tweede plek de Jouwer. Treien is grauw, fjouwer Huzem, 5 de Lemmer, 6 Langwar, 7 Ljouwert, 8 hele Moanne, 9 wat zijn, 10 Zuidwesthoeken, 11 Jennewoud, 12 Akrum. Dus die twee die het vooraan in het klassement staan op treien en fjouwer, die zitten nu achterin het veld. Tretjen Drachten en viertjen Snits. Zo ben ze om die eerste bopperste tonnen heen kwam. En nu zit ze alweer in het Vaderwienserek. Op wij naar de gate, naar de poorten. En dan zien we zien wat ze kiezen. Als er weer een ton is die de voorkeur heeft van de meeste skippers, ja, dat zou best eens kennen. Dat zeggen we juist heel duidelijk. Ik gok erop dat ze de stuurbetonnen pakken. Dan krijgt de kant van wezen ik. En dan naar de vaargeul, naar de polder daar. De slag naar de polder. Daar onder de rechterkant hier in beeld. Ja, en nou is het natuurlijk deze scootjes. Ja, die worden toch die hele vloot aandekt. Hè, als je voorin zielen. Dan ja, je cruist hem wat al. Dan ga je net helemaal voor de wien. Maar dan stek je hem eerst het bakboord op. Gooi ik wat meer druk in het vak en in grutzeil. Giep je een keer. En dan over de orenboeg. Dan maak je echt een soort meer meters. Maar ja, je wil vrije wien horen. We zeggen niet krijg grauw dat ik van. Die zit er nou, die woe echt boven die hele club uitbleeuwen zielen. En die is helemaal wat die kant naar de polder uitschoot om maar net oordutsen te worden. Zo mooi in beeld bracht hoe dat er dan uitziet. En het liep het traag en het liep het geen wedstrijd. Maar neem van mij om dat hier een heel soort uit de helling is. En ik tegen spannend is voor op het skip en op het dek. Want het zijn maar fracties die het verschil maakt. Als je bijvoorbeeld de Lemmer, die giet het nou weer. Er wordt ik wat die mooi de route. Hier zijn we bij de Lemmer. En die neemt dus correct al even. Ja, hier hebben we een... En ze binden aan de mooie ton. Dat Er ze is- die toch wat ontslepen. Ja, de route wordt verlijn, de baan wordt wat verlijn. De
Tonne maar de gele pet, die het lijkt nog op een oorplak. Ja, die had ze Die heeft waarschijnlijk ze een beetje... eigenlijk op het plak van de spreader Ja, lijn. ja, dan zullen ze die even weer wat verder voor het... Want het weer heel duidelijk welke slag de beste slag weer. Dan ben ze nou gelijk al in het eerste rek dwaande. En dan zie je dat het ik een wedstrijd in een wedstrijd is hè, voor het comité om alles eruit te hellen om een spannende wedstrijd te maken voor deze scootjeskippers. En mooi die wisselende omstandigheden. Nou, voor een wedstrijdcommissie is het ik altijd spannend. Wees, En zeker zeker. dat er dan verzaaid wordt dat die win wel wat heen en weer gaat. Nou Ja. ja, en ik bedoel, er is je kent er wel wat op oefening, maar net zoals die scootjeskippers iedere week. Nee. Hè, dus maar ja, dan is het... ik had ook wel eens een keer met de commissie van Heerenveen in Terhennen die en nou, dan gingen we maar de bootjes op het water en even de communicatie nemen en de ton, maar de baan, hoe het maar de wien. Het gaat dan voornamelijk om dat is de communicatie oefenst, dat tegen geen fout nu te staan. Want ja, er wordt natuurlijk de mensen die in die rubberbootjes zitten, gaan natuurlijk contact met het startschip. Ja, daar wordt de opdracht, jong. Daar hebben we de opdracht, jong, maar dan wil ik waarom vragen. Hoe is de wien daar? Want van het startschip weten ze ik net precies hoe de vlaggen er daarbij hingen. Want het kan wel uit nog heel andere hoeken komen. We komen nu in de buurt van de gate. Hè, de jouwer hier laai op de tweede plak. En laait daar nevens mij nog altijd. Een heel iets beetje druk in de vak, ja. Was Eens net, net, we zullen was hem net. invallen. Ja. Beziek je ze maar de vaarboom er nog wat in te drukken om het profiel wat te houden dat de wind die komt hem jij erop pakt. Daar zullen we de vaarboom die we er goed in de balling zetten. Die man voorop die op de vakkeloert leunt. Wel, het stuur wat naar onderen drukken. Echt alles ontwaan om het profiel en ieder zuchtje wie mooi te pakken. Alleen maar liep het toch wel een mooi slagje daar. Ja, het Oh, lijkt me die lijkt het ik kiest meer wat meer de gong te hebben. bakboordkant. Ja, de VS hebben daar rechts, die kiest ik van de bakboord. Nou, Of net? nee, Nee, nog hij net. wil hem, ik weet het nog net, maar hij wil hem onder heli. Dus hij zal er nooit de rug op afvaren. Zal hem, jij die gaat de stuurboord pakken. Ja. En maar die wil hem heel mooi ronden, want echt heel in het cruiseraak komen als de scootjes nog zat dicht op elkaar zitten is heel belangrijk. Nou, de jouwer gaat achter de Heerenveen om. Ja, je zou gewoon alleen maar zo heeg zien dat ze boven de gate uitzielen. Ja, ze. Dus ik ga Ja. nog een keer giepje en dan Heerenveen gaat eromheen. stik maar correct bezig voor die club. Maar Grauw is zit binnenste, maar die rent net uit jaar. Die had verschrikkelijk lijst van Huzum. Het lang waar. Is wel binnenste, dus als die de stuurboorton Havel krijgt als Heerenveen, ja, dan had er alle ruchten. Dit is een interessant clubje. Je worden troffen boen, hè, van scootje naar scootje. Hè, dat als die ene boord een boord is met de oren en de oren loopt even naast en oren daar, dan kun je altijd dat trooi aan. Om erom te vregen. Maar je zou wel een paar slachtoffers uitvallen, want de middelste kan altijd de moeilijkste tonronding vinden. De jouwer kiest dezelfde koers als het scootje van Heerenveen. De kwartenslag naar de Polderdiek. En dan toch is hetzelfde. Ze krijgen uit de start waai. En Doe pakte dat heel goed uit.
Lemmers komt er wat ongunstig bij. Ik heb natuurlijk een kwartslagje in het stroommaatje. En de andere voor kiezen om naar de polderdik te gaan. Maar ik denk dat het van Hasgin Ian de favoriete ton is. Alleen ja, ze matten wel. Er is gewoon geen gat ertussen. Ze lezen met al die scootjes der jochs boord aan boord. Voordeel is dus vrije wienhast en die hele club met scootjes daar, die hinderen elkaar. Maar Grauw komt er weer, ja, ongeschonden uit, laat ik het zo maar zeggen. Mooi om te zien, Lemmer en Grauw eens draaien nou gelijk om het tonnen. Ze draaien gelijk, Maar, maar ja, wat is de goede slag? Dat is het mooie. Pakt dit gunstig uit. Skroegrauw nog even als strijden op en Lemmer als vierde. Maar... En Huzum gaat dan als nummer 4 van de ton. Ja, knap je. Het lijkt ik wel dat die ouder ik kon wat een katje vallen lid. Huzum kan hem gewoon wat hoger opsteken. Maar Ja, van- Of de hele... Nee, dit is de Langwaard, Langwaard denk zeker. ik. Ja, En waar probeert hem er dan nog tussen te prikken? Dat is de dat hele is de mannen. hele mannen. En niet Ik de ken betussen. dat. Ken dat. Ja. Is Hier, dat Langwaard moest natuurlijk ook een beetje vallen voor Huzum. Ja, het kan, maar je had er net zo verloren. Je zorgt dat die rug in de wind steekt. Dus je vallen helemaal stil. Maar ja, ze komen wel boppen Langwaard uit. Hier hebben we de leider in In het klassement. het klassement, het klassement. In de wedstrijd, Ja. ja. Uit Jereveen. Die slagen alweer dien. Die leidt nou bij die bootjes derde. En zal draaien. En komt dan in de stuurbootslag. En dit is de groep die de Ja, slag ja, naar ja. het gemaal maakt het zeker maar nooit straan. Waar ik Jenne Woord bij zit, wat Ljouw het al jaren die in had. Lemmer als eerste die slag die je. En wat zijn ik, maar die had er ook al wat zijn verkeersen om gelijk het trot te draaien. Zuidwesthoeken. Plakje verlen in dat verre winste rek. Jenne Woord heeft een plakje won. En Akkerum luidt nog altijd op het 12e plak. Moet je een kerstje bij hem? Ja, dat kan. In de hele dag op dat hitte dek zitten, maat. Hè, dan, Ja. want het brandt, wij hebben hier lekker de airco aan. Dat is ik wel, mat ik wel in zijn hakje, maar ik zie je vertellen dat dit voor de skippers krijg je echt het pineholle waar. Die felle zinnen erop, net al te volle wien. En dan toch die spanning van en die concentratie horen matten. Op het eind van de dag ben je werkelijk heel kapot. Drachten mat er nog omheen, Snits mat er ik nog omheen. Snits het net inhellen en leidt nog op het laatste plak. Maar we zitten alweer in het kruisrek met de voorsten. Maar haast alle scootjes. En Grauw had ervoor kiezen om net helemaal naar die polderdiktaat te gaan. Die zielt je wat leger, nou links daar in beeld. En Jereveen rechts de boppen. Jouwer is we links nou, maar Grauw maakt het een slagje wat door de midden te maken. En ja, hier is het dan wel iets meer wien, hè? Als Dat wetter weertjes ja, waar de ja. Jereveen had meer druk. Maar ja, Jesje Grauw, die is leger inzetten. Maar hoe komt hij erbij? Hij wil vanzelfs vrije wien ha. Lid het skipper in. Ja, hij lijkt het ook wel een soort gong te hebben. En hij shirt gewoon dat de concurrentie. Safir. Nou, die er nog die weer vanzelfs natuurlijk. Maar die zitten behoorlijk vier achterin. Dus een derde plak, het zou ik alweer een behoorlijke klap wezen voor de oren. Die nog toch een kans te maken op de titel.
Ja, de enige concurrent eigenlijk om dat kampioenschap, dat is de Lemmer, de nummer 2 in het klassement. Misschien wel verrassend, want Jasper Visser is pas voor de tweede jaar skipper. En ander die praten van hem morgen even met hem en die vragen hem of hij stiekem misschien nog wel dreamt van nog een plakje hegen. Plak 1 is net het grote doel, dat is helemaal net zo. Dat is een gevolg van onze doelstellingen. Maar de achterstand in punten is heel simpel. Ze hebben gewoon in de oude onderzoon, hoeveel wedstrijden hebben we? 8 wedstrijden hebben ze gewoon krijgen per momentjes een beetje scherper geweest en hebben ze minder punten pakken dus. Ja, en dan zie je zo'n punt achter en dat is net omdat dat wij dingen heel erg verkeerd doen, maar dat denk ik dat hun extreem dingen goed doen. Dus ja, grote klasse. Maar dat is misschien een doel om daaraan te werken om zo goed te worden. Hè? Dus zij is de plak 1 is net het grote doel, maar een gevolg van onze doelstellingen. Ja, als je mij nog 3 wedstrijden te gaan, tweede steen, dan is plak 1 toch wel een grote doel? Nee. Het is zeker, zul je er wel een beetje naar en zo hartstikke leuk wezen. Maar je moet er net vol mee bezig wezen in het stadion. Je moet er gewoon zorgen, misschien op snits. Het is zo leuk wezen als we op snits dus nog druk kennen, meidje, om het eindresultaat. Maar op dit moment, 3 wedstrijden, kan een hele hoop gebeuren. Ik weet nog wel vorig jaar, toen stonden we, ik geloof, een aantal punten, 4 puntjes achter de nummer 1 toen we Lemmer binnenkwamen. Op dit moment dus, en toen ben we 20 punten achter eindigen. Dus telde bij ons dus even 20 punten bij op. Terwijl dan zie je het heel veel opplakken in het klassement. En dan kan je het wel omheen zijn, maar we moeten gewoon in eigen wedstrijd lekker bloeien varen. En dat is het belangrijkste. Hij bloedt heel nuchter en heel beschouwend eigenlijk. Ja, het hè? lijkt het ik al hier wel dat ze van die teamtrainingen, die coachtrainingen. Ja, hè. mediatraining. Media, maar ik in zo van ja. De eerste plak is een optelsom van je doelstelling. Nou, dat weer van die supercoach worden. En het is niks mis mooi. Want ik bedoel, als je alleen maar focus ik met het eerste worden. Nee, je moet dingen goed doen. En is dat het gevolg van de dingen. Het had wel helemaal wier, maar jetten we dat nooit voor scootjeskippers. Nee. Dat is echt wel, dat ben echt wel de binnen naaie verhoringen. dingen die in de scootje vooral het lang komen ben. En ja, ik vind het super. Ja, we zeggen zelfs dat Grauw voor een oren baankeers, een oren routekeers als het Jereveen. Jereveen leidt de eerste in de wedstrijd. Grauw gier al volle jaren door de wien en vaart eigenlijk wat meer in het midden van het veld. Ik vind het wel gewaagd. Want, Hoe pakt dat uit? Dat is de grote vraag. Ze gaan wel hut, maar we zeggen niet correct ik. De hichte die zit er bovenin. Ja, we zeggen ze correct dat die scootjes die er alle op bakboord op die tonnen omkwamen, dat die uiteindelijk wat achteruit zouden bollen. Als we dat nou met Huzum scheuren en Grauw, ja, dan kon die nog wel eens aardig dicht bij elkaar in de buurt komen. Ja, en hier natuurlijk ik gewoon verdedigend zielen kennen en achter de jouwer en de Jereveen om. Dat is toch een bijzondere actie. Deze wel een heel lang voor natuurlijk nog op Huzum qua lengte. Maar ja, je sjucht toch dat de hoek waar ze mooi naar de tonnen zielen. Ja, gunstiger is in de slag waar Jereveen zit. Die toch echt mooi aan het rentje. Die slaat je toch een heel gat. Zo mooi is straks nog wel wat met de baan of sleuteling denk ik. Er zit natuurlijk een cruiserakje in, maar hij ligt toch wel heel gunstig in die slag. Jereveen alweer terug de wien. Nee, nog net. Ze winnen. Ja, ze winnen alweer. Terug de wien. Alweer op bakboord op die bovenste tonnen. Zelfs nog mooi liedje knikje in de scoort. Ja. En dan is het de jouwe nog wel twaalf. Maar heel nieuwsgierig Grauw. Daar helemaal links in beeld. Ja, hoe komt dat? Zielt ijs helemaal uit de vlootwaai. En liek het ik net meer een heel soort gong te hebben. Nou liek het
de maar Savisa, ze krijgt hier nog alle keer rimpelingen in de maar. Dat is nou wel een stuk minder. Hier hebben we die grauwsters. Die het dus echt voor een oren koerskeersen hebben. Er veen hier om de tonnen. Terwijl achterop bij Huzum. Daar had een zo'n. En nou ja, de rest van de bemanning, dat is ik wel heel aardig. Want Sander die heeft die bemanning echt geerstald maar een heel soort mensen die het vorig jaar ik met hem in de IFKS zielden. En toen zielden ze nog in de C-klasse van de IFKS op het scootje de Takkomst. Een scootje dat ik bedoeld is om skippers en bemanningsleden wat op te leren. Om ze wat te leren hoe het scootje zielen. En dat had de marine hier dien. En nu zielt er hier al in de SKS, maar ik nog een soort van die bemanning doe. En ik nog een paar bemanningsleden die het jeder bij zijn huid Johannes onboord zitten. En zij hebben ze er een hele mooie ploeg van maken, een hele jonge ploeg van maken. En ja, dat benadrukt Sander ik heel tijd als het er mooi moer heeft van het gaat dus vooral ik om. Wij moeten nou een team bouwen. We moeten een ploeg worden. En hij doet het heel aardig. En ze doen het echt. Ja. Hier zeggen we het en daar zeggen we grauw. Ik zeg, het is Huzum dat hier voor grauw deel gaat. En dan is het net alleen nog Huzum. Hoe komt straks grauw uit met al die orenscootjes die slag naar de polder die ik maken had? Is het hier dan een... Hij komt het vanzelfs op bakboord. Hij had voorrang, maar ja, je komt ook wel tussen al die turen straks, die vaderwiense turen van al die orenskippen. Huzum gaat er voordeel. En dan is dat een hele verrassende slag. Waar wij eens altijd van, nou ja, hoe heet het, de Lemsters zou zijn al, Jasper Visser, grauw maakt het de minste fouten van u al hier. Ja, hier maakt ze, ja, is het een fout? Dat weet ik net, maar het is, ja... Het weer een minder safe oplossing, want lekker zo zeggen, want ja, ze hier diezelfde slag kiezen kennen. Ze zeggen ik dat in die eerste maand, ja, dat die gunstig weer langs die dik. Maar hij grauw ken nog voor de orenskoetjes del, dus hij is nota alleen nog toch Sandermeter van Huzum die hem voorbij zielt. Op een derde plak, hè, Sandermeter. Ja. En Ljouwert zit er eens een keer mooi bij. Zit er ik mooi bij. Ljouwert nog eens vijfde om de tonnen. Is dus ik naar voren ta zielt in dit cruiserek. Want Loinse kreeg nog achtste en nou dus vijfde. Dan het Ljouwert ik een mooi rek zielt. En zit grauw deun op de kont. Want ja, dat zal de grauwsters ik me bevallen. Je moet de street doen. Ze gaan, want als we sjuggen, Jereveen en de jouwe, ja, die hebben werkelijk een heel groot godslijn. Maar hier komen straks een heel soort scootjes weer bij grauw in de buurt. En ja, dat is in het vaderwiense rek lastig. Je hebt net hut, er is net een soort wien, maar ik vind hem zelfs het eerst lieket die wel redelijk constant. Qua hoek wat minder steeds maar op de maar het is net dat ze heel nog stilvallen. Nou, dan komt er een hele grote vloot aan die ik weer al hier Delia mat. Helemaal en lang waar draai nou ik op bakboord om de bobs te tonnen en dan zitten die vlak achter Ljouwert. En waar is Lemmer dan? Ja, die had ik Ja. een Jeris Lemmer. Hier is Lemmer. Ah, die komt hier heel min uit.
Die hier het keersen hè, voor de oren tonnen. Ja, ja. Had net een heel vier tros zetten. Toen had hij die slag helemaal naar de polderdiek. Maar komt wel min uit. Hè, is zijn vierde plakje kwijt. Jennewoord had daar ik al wat ontsluiting. Die komt er een beetje bij in de buurt nou. Daar wat Lemmeren helemaal. Die mat nog om de tonnen heen. Dus Jenne Wout is achter de hele mannen en Langbaar. Het achtste plak. En de Lemmer die komt dan nou dadelijk als joggende. Langwarrier. Uiterste concentratie. Net volle praten, net het draven hoe de dekken heen. Iedere trilling is een verstoring van de gong in het skip. De Zuidwesthoek komt hier minder waai. Akkerum is wat naar voren. Die zit nou. Krekkers Jenne Wout is ik naar voren te gaan. Akkerum en Lemmer. Maar Lemmer is echt een hele lijn aanzakken. Die heb nou op het zien. En Akkerum op Jochen. Nou ja, het lijkt zuiver gelijk zelfs, maar toch. Het is wel wat in de achterlijn. Dus Ja, dat dan- Lemmer er heel mooi bij hier is. En of we dan het even klassement Imokoscoot. Dat geldt vanzelfs net voor de nummer 1 grauw. Maar de nummers 2, Trijen, Lemmer en Akkerum, dat scheelt maar een paar puntjes. Jenne Wout, maar die zit al hier bij me komen. Maar die Jouwer Ja. op het 5e plak stiert ik net z'n 4 van deze Trijen aan. Ja, en die zielt nou op een 2e plak. Dus de plakken achter grauw worden al hier aardig spannend. Maar Grauw doet hele goede zaken. Toch hier, nou ja, strijden vierde te zielen. En dan zoals in die ze neemt nou geen risico's meer. En wij zijn lekker tevreden. Ja, misschien wie het risico vermijden ik wel om uit die slag waai te gaan en net in die wind van Heerenveen en Jouweren zitten willen. Maar de skier is behind daar in je skip die er tussenkamer is. Hier de Jouwer. Die het mooi in de 5e in het klassement staat. Vorig jaar nog op het podium eindig op een 3e plak. En Joert, goede zaken docht. Maar dit 2e plak werd ze nou op zielen achter het Heerenveen. Ja, en juster wie het ik al zo fantastisch voor de Jouwers. Ze hebben de laatste lijn, maar ze finishten als 4e. En Rinus de Jong, die is dus dik tevreden. Juist een prachtige dag aan, hè? Wij hebben net zo'n mooie, ja, redelijke start. We hebben goed gekregen net een bobbenboei op stuurboord. Haken hem steeds wol. En wij moesten achteraan sluiten. Nou ja, dan moet je bij beginnen, hè? Ja, en dat je dan van Vjetje naar Fjouwen zielen. Ja, beter kan wel, maar haast net. Nee, die laatste traaien, die ben dan krijgt de 4 voet. Dan moet je misschien wat waar te zielen. Niet maar hele lange dag, weet je nou al. Maar nee, tactisch hele goede slagen maken en het skipper hut. Dus ja, dat is prachtig werk, hè? Van achteraan naar voren zielen. Daar je ervoor natuurlijk woen. Hast er een verklaring voor waarom het nou zo goed gaat? Ja, nou, dat heb je een collega ook al zo. En dan wordt toen bij het zeil een beetje verloren. Wat oors erop strappen. En een paar liedjes om oppassingjes hier en daar. En
Nou ja, dan wordt het skip vol onafelijker. Dan presteren we wat beter, dan wordt de bemanning ook wat beter. Hè? Dat werkt al automatisch op elkaar terug en dat werd vertutten, zeg maar. Justo stiekem nog naar het podium. Nou, een heel iets beetje. Het gat is wel heel groot, hè. Maar nog een punt. Ja, dat valt ook wel mooi. Ik heb die jongen. Ja, bij deze. en ja, natuurlijk. Maar je kan beter maar gewoon niet alleen ding maar een vrij ziel en een show op steeds wel over de DFS staan. Want dat ziel volle vrijer hier. Dan moet je er eruit denken, hè. Nee, dan kun je gewoon lekker zielen. En let er maar eens zien hoe dat dan uitpakt in het klassement. Nou, staat het nou luid, zodat goed uitpakken voor hem in het klassement. Heerenveen op kop en hebben we nog net eerst beneend, maar vorig jaar won ze het ik hier de eerste dag op Lemmer. Toen dat weer hun derde oerwinning op rij doen. Hè? Ja, dus ja. toen zetten ze de Zakken erin, grote ja. stappen naar het kampioenschap. Maar- En rennen nou ook een heel lang uit. Hè? Het ze verschil zijn wordt echt alleen maar groter, Heel lijkt het. sure, Ja. het is haast waar een hele minuut dat ze nou voorsprong ha op de jouwer. En dan zie je tot dat het schip rint. Ja, Joert rint het schip. Ja. Ja, zouden ze er misschien ik wat aan die in krijgen. Wat Rinus vertelde, hè, dat ze ik wat aan het strappen west hebben. En deze meisjes joggen vanuit het wetter. En vanuit de wetterkant, goed Heerenveen dadelijk weer, ik denk weer dezelfde tonnen pakt als ze straks. Ik denk het wel dat ze als ik me net verzin, de baan hieronder in ik wat verlijn ha. Zo best Dat, kennen zelfs. Wat spannend om uit. Zie je nou volle verder naar het strand, hè? Ja. Nog langer worden. Ja. En vooral daar onderin is dan, ja, dan kan die baan er qua wien helemaal rjocht inlezen. Hè? Dan gaan ze, je meert het vanuit de kotter en van de startlijn van onderste ton. Ja, hij loopt helemaal rjocht op de wien. Maar als die skiftingen aan je kant dan zak gunstig binnen, ja, dan bleef het dan nog een verkeerde baan. Dus dan lees je de baan er een beetje zijn dat de onval aan de andere kant ook nog mogelijk is. Dat de waai steeds maar naar de gunstige slag langer wordt. Ja. En dat gaan ze nou dienen. Maar je stiert ik wel raar druk. Hè, Michel, hoeveel de druk als ze in de fok had, dat zeggen we in het oren raakt net. Het zoe ik, de winst zo wat dan in zo'n jonkman. En we zien ze nou ik, denk ik. Ja, pakken ze door. Ik denk dat ze eerst die kant kiezen. Het lijkt er wel op, hè? Ja. Ja. Nou, en dat is leuk. En als je en dit is de taak van de adviseur. tacticus Ja. en de adviseur. Van continu het wetter zien en wat gebeurt er met de baan en wat ook maar. En een oorbesluit nemen. En dat gebeurt nou. Ja, op het wetter is onze ploeg van de radio, onze radioverslagjouwers Joet, mooi analist Reinoud Ritsma, mooi. En ik heb contact met Reinoud nou. Goedemiddag Reinoud. Goedemiddag Geertje. Ja, je zit daar Ja, heerlijk in daar het zitten we dan. zintje. Ja, in het zintje op het wetter. Ja, wat vies van de wedstrijd ontnota? Ja, het is een windkracht 2, dus het is net super spannend zoals je zegt. Maar toch is het wel weer spannend. Want er gebeuren natuurlijk een heel soort mooie dingen. En we zeggen, krijg ik al grauw die zeggen, we zien naar het Woudegemaalvaart, die lui op bakboord en die woer om die tonnen heen. En dan zeggen we aan, daar zeggen we daarvoor zeggen we nog Lemmer. Die daar krijgt nog even tussendoeken, die woer nog even tussendoeken. Ja, en dat koer krijgt net, dus die moest helemaal achter al die skippen langs. Ja, en dat maakt het natuurlijk wel heel spannend. Op zo'n dag als Joet mooi een windkracht 2. En ik omdat Lemmer natuurlijk wel een beetje die maat strijden van het klassement. Dus ja, dat maakt het wel extra spannend. En ik nog eens een keer op het thuiswetter. Dus ja, dat is wel, dat is natuurlijk wel hartstikke leuk om dat samen uit te maken. Ik denk dat de skippers misschien een beetje meer wien hebben worden. Maar ja, toch is het wel weer spannend. Ja.
en ik dit jaar erbij verzels, maar dan is het voor het klassement krijgt wel wat minder spannend dat de Lemmer nou achterin zit. Hè? Het hier mooi was dat die ik mooi voorin zit, een krek als grauw. Ja, zeker. Maar ja, goed. Douwe Visser zei juist richting mij van, nou ja jongen, het kan ik maar samen wezen dat wij aan zijn achterin zielen en dan doen we net meer mooi in de koppositie. Ja, en zij is het natuurlijk. Zij is het maar keertsen, maar zij is het ik maar ziel. Ja. Vermakkers die jongens wat, hier op het wetter, bij de scootjes? Nee, nou ja, zo, ik zit hier mooi Andor en mijn Arjen. Ja, zo, dat is natuurlijk wel de crème van de omroep. Zo. En als je maar zulke mannen aan boord bent, dat is natuurlijk fantastisch. En daar leer je een heel soort van. En ja, dat ben zulke 2 weken, ja, daar leef je eigenlijk voor, Geert. Zo is het gewoon. Bent Ja. de mooiste weken van het hier? Dit zijn de mooiste weken van het jaar, wat mij onbelangrijk vol. Zeker weten. Goed zo, mooi. Dankjewel Reinoud. Oké, Ja. Geertje, succes. Ja, Mooie stem, natuurlijk een goede zanger, hè? Want Ja. de zanger van Vangrail. Ik had En van de de- morgen al nog even filmpjes jongen, want ik wist net precies wat ze nou deden. Oké. Dus Maar ik de zanger van een veske wat wij juist er nog even gauw opgenomen hebben. Pieter Piraat. ja, Skip Ahoy. ja, Skip Ahoy. nou dat Het, is voor de socials even. Ja, het filmpje gaat wel rond op de socials. Heel leuk. Maar dat heeft Reinoud dus niet zo. Even waarom naar de wedstrijd. Ja. We zeggen Jereveen. En ik wil weer een verrassende slag trouwens. Jer. Die gewoon naar de oren spreiden daar. Maar had amper een slagje richting het strandien. En ja, het wacht je maar even dat je niks uitvalt. Nee, gelukkig. En, en toen amper dat slagje naar het strand. En gelijk werd Trodewien. We zeggen Ja. hier nou in de midden. Ja. Toch al die scootjes heen gaan. Maar waarom Ik- zouden ze dat nou die in? Ja, ik denk echt dat hij nou ja, dit is een tactische keuze. Ik denk van daar zit de Wien. We moeten toch weer naar die. En het wie, ja, het kan. Maar ik hier hem dan even ietsje verderop zetten naar die Orenwald daar. Maar we hebben hier natuurlijk een gigantisch gat. Dus, Ja, maar nou, we zullen nou even zien wat de jouwe doet. Die pakt ik dezelfde tonnen. ja, die doet hetzelfde. Maar dan even zien hoe vier zij die slag erop zetten. Want de jouwer gaat er nou omheen, hè? Wat zie je weer? En Sjurre Baint Kramer er in de roep zitten. Ja, die is En dan die wel is- mooi, maar het verder net een functie. Nou, ik net denk zozeer. nee, lichamelijk net, maar geestelijk zeker. Want dat is natuurlijk altijd wel de architect geweest van alle mooie slagen. En hij doet het. Hij kiest voor dezelfde slag. Hij doet hetzelfde, ja. Hier achterop is de dochter van Baint, Roelie Kramer, die het plakje van haar rij toegenomen heeft. Die communiceren gewoon continu met elkaar. Ja. Maar ik zei door de slag van. Ja, Maar het lijkt ik wel, ik weet ik net hoe vier ze daar precies trots zullen kennen. Want die ene tonnen luidt ik wel heel dicht op het strand. en dat is daar helemaal net zo diep. Nee, daar is het. Hier over de hele Marlet vertellen ik even hoe hij is het ijs haast overal. Liek het jep, er zit een zonreg in, die zit wat heger op, het Woudegemaal. Je hebt iets, ik wil eens goed les van horen, een spot in ieder keer, dat zweert hard boven het skip uit. Ik weet net dat die drempel er nog in zit. En dan, ja, Huzem. Prachtig, op het derde plakje. Nog altijd. Doet dat ik. En Hè, dat ik. Kies ik van die tonnen. Zien dat ze dan ik. Een hele stukje terug in. ja, ik ben Grauw er nog achter. Ik ben benieuwd hoe vier ze er terug zetten kennen. Daar is de Huzem die zet nog een eindje terug. Of zou die er wel heel bijzonder in lezen. Want ja, je moet in feite wel wat een slagje mooitje kennen. Grauw als vierde. Hij is hem wel heel extreem lang, want er is geen iemand die voor die orenslag kiest. Nee. Maar Huzem Huzem zet hem wat die langer liet het terug. hem daar wat heger trots te zetten. Hier vind je weer bij die polderdiek. Ja, kent dus wel wat vier de tros zetten. Hier de Ljouters. Dieter Joet ik goed bij zitten. Pieter Jan Posma.
Stiet hier achterop en ja. Hier staan ooradviseurs achterop. Die is bij mijn orenzaken bezig. Ja, Huzum die zielt nou uit beeld, maar die zet hem echt wel langer terug. En daarachterom een grauw hek. En wat doet Ljouwert dan? Ljouwert die zet nou de draai al in, liek het mij. Of, sorry. Ja. En hier is de wien wel even helemaal fotje hier onderin. Hier is het niks. Ze komen natuurlijk uit het Vaardewiense rek. Haaien ik minder druk. Ja, Sjoerd Ljouwert die het wel die het hetzelfde dien als wat Jereveen en de Jouwer ik dien hebben. Maar Grauw gaat achter Huzemon. Die kiest dezelfde slag. Jereveen moet je draaien voor de wal. Het lijkt wel dat de wien helder voortvalt hier. En dan gaat het heel stadig. Ja, wat is je, en Huzum krijgt dat puntje van die pier. Dat is ook altijd mooi. Daar zit ik. Zit een heel stuk meisje, dat is ja. haast de skybox van Lemmer. Dat is het mooiste plakje vaak in de wedstrijd. Dus ik heel leuk dat ze, totdat die baan verloren is, dat ik die meesten nou even de scootjes onder voorbij komen Ze sjoggen. kunnen ze haast onrijden. Ja, en dat is, ik denk dat het een mooi slagje is. We zitten in. Hoe is de wien in die hoek? Zo hier de stem van Heid Johannes Meter in trog klinken. Ik denk het al haast. Het is in ieder geval. Hij went het hier op een lemmer. Ja. Hij kent dit wetter. Het is in elk geval nieuwsgierig voor de wedstrijd dat die baan wat verlijn is. En het is, zijn hier natuurlijk een behoorlijke achterstand op Grauw en de Jouwer, net in het zicht. Als je Grauw wat heger zien, maar en de Jennewoord of de Huzum die jouwt hem wat meer gom. Wat een meisje. Ja. Goh. Nou, dat komt hier regendik. Jonkerelkoor. Ja. Ja, voor de Lemsters. Ja, die Wollen matten nou nog net om die echt. tonnen heen, hè? Ja. 1, 2, 3, 4, 5 scootjes naast elkaar. Ja, dan ze En diezelfde ze willen slag. alle keer diezelfde tonnen pakken. Ja, dan sluit je gewoon achterom. Zo lijkt het in elk geval. Het is wel een mooi gezicht. Maar als je daarin zit, de BNS bleef mooi. Ah, je wel lezen we Lemmershirt, want ja, die maakt die Ja. hele lengte, die maakt die helemaal aanlezen. En het is als, ja, die kiest er Ja. toch voor om die orentonnen en dat liep het me dan ook heel verstandig. Akremek, En Akramik, dan is Lemmer Akrem voorbij. Ze krijgt nog net, maar nou heeft ze weer een plakje erom pakt. Ze twee stukken kierstik te horen, tonnen. Dat liep eerst dat hij er achterom ging zo, maar die kiest op het laatste moment van de riochtertonnen. en wat er dan nog omheen? Dat is alleen nog snitstand, denk ik nog. En drachten. En drachten. Ja, en dan zeggen we. Jedden het net niet krijgt Rinus de Jonge, de Jouwer. Ja, een minder start. Just eraf kwam er net goed uit en wit aan de vorm te zien. Ja, Snits is natuurlijk een skip wat al wat Sjenlitten had. Maar ja, die komt net van dat plakje ontnota. Nee,
Nee, die Die bitter. sluit gewoon echt als laatste hier om... En met deze omstandigheden is het echt heel lastig. Jouwerik, nou bij de dik. Had de slag wat verder trots zetten kennen, liep het wel. Komt hier wat heger uit. Ik denk haast hetzelfde. En Heerenveen kan hem gewoon vrij rennen litten. Je zorgen we ik gewoon dat er volle mee gong in het skip zit. Hier aan de boppenkant van de baan en aan de onderkant. Grauw, ik weer op bakboord, maar ken de ton nog lang net aan. Zul nog een slag omheen, mooi matten. Maar had hem net zo 4 tros zetten won. Heusem had hem een beetje verder teruggezet, maar die kennen Ton ik nog net hoor. Die komt hier onder naast in beeld. De street. Daar links, daar is Huzem. Ja. Ja, dat zit nog heel dicht bij elkaar. Hè. Dit kan bewijzen natuurlijk. Dat Nee, maar het zou ook wel mooi zijn ja, als er een het zou podiumplakje pakken zo, hè, absoluut, Huzem. zeker. Er is Ljouwert. Die dus hetzelfde dien het als het Heerenveen en de Jouwer. Wol om die linker tonnen heen, maar dan dadelijk de slag inzetten naar de polderdiepte. Heerenveen hier links in beeld. Ah, die rent 4 en 4 is de Jouwer echt wat voor het zakje, hè? Wat voor het glied zien door de horizon. De reerde boltjes, dat is de eind van het wedstrijdwetter. Daar moet je beslist net terug in, hè? Dan ben Nee. ik disqualificeerd. Het is hier wel de vaargeul. Ik ga ze er vaak wel bij. Maar die is net afsluiten. Daar kan een skip toch heen komen. Dus daar moet ze altijd rekening mee houden. Simmer in Friesland, jongens. Dat zit er zo uit. Boordjes. En scootjes. Ja, die boord die heet Sirocco. Nou, dat is een warme wien uit het zuiden. Nou, warm is het, maar een heel soort wien is het nog net. Nee, maar genoeg gelukkig om te zien. En wat dat heel goed docht van de midden, dat is het Heerenveense scootje. Wil dat ze deze wedstrijdreeks nog net echt goed in de wedstrijd zien. Vorig jaar natuurlijk kampioen. Toen winnen ze in de tweede weken heel goed. Maar achter elkaar overwinningen. Ja, dit hier wil het net echt. Ze staan zonde in het klassement. Ze hebben nog net een die-overwinning gepakt. Maar die komt er Jood misschien wel aan als dit blijft. Maar we kunnen wel stellen dat ze net meedogen om de titel. Wils er in het scootje en het team net een heel soort verloren is. En daarom praatte Andor Juster al eventjes met de tweelingbroer van skipper Sietse Brouwer, Harmen Brouwer. En hij vroeg Harmen van wat er toch onderhoorn is met Heerenveen. Nou, het is eigenlijk net zo vol aan de hand. Alleen nog, we zitten een beetje in de hoeken waar de klappen vallen. We komen er net echt uit, hier en daar. Het rint wel lekker, hebben we het gevoel wel. Maar we kunnen het altijd saus gooien. Dus ja, dat is ook een beetje wat het is. En, we proberen elke dag weer een stonken de beste te doen om vriend te komen en goed te starten. Nou ja, dat is het eigenlijk. Het is net meer en net minder. Dat is het gewoon. Ja. Ja, want zoals Juster, je beziek je het wel om echt om te vallen en naar voren te komen. Alleen nog, ja, is dat dan echt gewoon een kwestie van pech? Ja, misschien een licht beetje. Ja. Juster in die start draaide de wien, tikte die 3 keer de verkeerde kant uit, want of 2 keer de verkeerde kant uit. Dus ziet echt wel bij de pin. Dan kun je wel op de beelden zien dat we daar in principe heel goed zien. Ja, en toen in een mum van 20 seconden wisten we wel van dit is helemaal ruk. Dus ja, dat is dan ik wat het is. Dan zit je even in de hoek waar de klappen vallen. Maar goed, dat is ik een tozenmuisje dat je weer naar voren komt. En dat beziek je weer.
Alleen dat het slaagt, zoals Juste slaagt het net helemaal. Stuur je hem nog naar het podium of hij hem dat wel een beetje uit de holle zet? Ja, het zien we eigenlijk, dat we eigenlijk nooit. Dat klinkt heel gek, maar ja, we zeggen altijd op Lemmer van hoe liep het. Nou hebben we de Juste wel even een jongen. Ja goed, dat is natuurlijk een moeilijk verhaal, weet dat. Maar we gaan nu jongen naar best. We hebben nog 4 wedstrijden en ja, wie weet valt het goed dus onze kant uit. En dan kun ik samen weer bij zitten in deze gekke competitie. Ja, dat weer dus juster dat het interview opname is voor de wedstrijd op een Vluizen nog. Nou ja, juster ging het dan net crescendo, half de plak. Maar Joet wol. Joet leidt Heerenveen al zond het begin van de wedstrijd onkop. En ze rennen er een eind uit. Dus de kans dat er Joet wol een podiumplak pakt wordt is heel groot. Ja, of de omstandigheden dat er zo verschrikkelijk verhoren. Je door het haast nooit te zeggen. Nee, Hè? Maar ik denk echt wel dat ze het Joet winnen. Ja. Maar er kan altijd van alles Maar verhoren. dat hebben we wel net in het sportfinish en dat Ja. mensen dachten dat ze er wierden en dat er dan correct Ja. de gekste dingen gebeuren. Maar als nou juist naar het verschil. En nou Grauw en Huzem. Ja, Grauw is Huzem weg voorbij. Dus Grauwtje tot stuurboord. Kende ik nog Verdel. Kende Verdel. Komt er straks dan nog Ja. weer een keer op bakboord aan. Dus dan, Dan het Grauw dat tweede plak weer weerompakt. De Niks Jouwer is nog altijd 12. Die komt hier nou. Ja, en het gat is gigantisch, hè. Want die mat echt nog, die mat nou vallen. We kregen niet zeker terug dat er wat beweging wie maar de start- en finishkotter. Ja, Want de wien die koer er wel eens een keer helemaal uitzakje, dat was het gevoel. En ja, en dat zou zonde wezen voor de wedstrijd, Ja. voor de klassering. Want ja, dan moet je een hele wedstrijd scrossen. Dus ja, dan zou het een kwartere wedstrijd worden. Want ja, je wil natuurlijk wel een uitslag gaan. ja. Het is ook heel zoer wezen voor diegene die nou voorop leidt. En hier zorgen we de commissie Ljouwert. Dus Ja, daar is het al. het is Die had de wedstrijd in hand. Die neemt het besluit ik. Mooi, de wedstrijdleider vanzelfs. Gerard Langers. En dan zou het zelfs wezen kennen dat we wat een kwartere wedstrijd. En ik vind echt ze doen er Ja. echt alles aan om het ja, de baan de goed in te houden, om het spannend te houden en om een goede heeldige wedstrijd te zien. Huzem nou wat Rodewien. Ja, Heerenveen is als eerste om de bovenste tonnen gaan. Leidt er een hele lijn uit. De Jouwer is er ik al weer omheen. Zielt ik vrij. Hè, is ik eigenlijk niet mijn jongen gewoon. En op een tweede plek leidt nou Grauw. Hier hebben we de Jouwer die het om de spreader heen gaat. Nee, dat is nog de bovenste tonnen. is Ik de dacht dat die er bovenste al omheen weer, maar dat is net zo. De bovenste tonnen altijd makkelijk te herkennen. Onder de gele pet. De Jouwer gaat nou naar die spreader daar. En Grauw, Huzem en Ljouwert die strijden eens om dat tweede plak. De Jouwer en het gat tussen de Jouwer en Heerenveen is ongeveer in het laatste kruisrak hetzelfde bleun die al staan. Het is een heel groot gat. Het is Ja. 3 minuten en 40 seconden. Dat is gigantisch. Dat is heel soort. Grauw gaat door de wien. En waar zit Huzem dan? Er nog straks Ja. links uit beeld, maar de Ljouwert is daar ik al. Die komt daar ik al onzielen. Ljouwert zit er mooi bij, joh. Hier is Huzem. Zit er nog boppen. Ja. Stuurboord, die mat erachterdel. Die- En die Mat erachter Del, die En die Mat trek Grauw achter, ja. en die Mat misschien ik nog wel achter jou Del. zit er ik een wienbaantje, wat Ljouwert wel krijgt. Daar komt Huzem nou ook in te lanen. Het is onder het wetter, die Dat is juist, weertjes. Ja. Ja. Maar het gaat net zo hard starig, meer. ja, het gaat Nee. starig. En wat gaat- dat betreft, Het gaat echt heel stadig. je neemt een risico om te zeggen als wedstrijdcommissie. Ja, we gaan nog maar een keer omheen.
Want in feite, je hebt een jildige wedstrijd nou. Hè. Er is meer dan een oerenveen. Ja, maar zo'n wedstrijdcommissie houdt dat heel goed in de gaten vanzelfs. Die heeft heel tijd contact over wat het waar docht, wat die wien docht. Dit is een mooie situatie. Ken Huzum en Ljouwert. Ken Huzum nog van Ljouwerdel of ken dat net? Dit is een besluit. Is dan wat te let om te draaien. Oeh. Ja, dat doet Ljouwert is je mooi. Ja, het ken nog. Ze winnen nog op die Trollewien. Ja, het ken. Ja, vanuit deze kant is het beter te zien. Het ken. Gaan ze al, ja. Dit is. Ja, dit is. Ja. Ja, Het slaat toch helemaal nergens op, Jeste. Ja. Nou, even zo. En de shirt ze mat van hun lijn afwijken. Dus ja, en dan is het altijd een beer op die Trollewien. En dan ga je, als je in het zwithokje komen bij de protestkamer, dan moet je maar het Huzum het maar bewijzen dat het is. En dat is altijd lastig. En ja, dit is in feite, winnen ze te let. Ja. Dus jullie houden er echt les van. Ja. Want die zakken er nou onderuit. Dat is juist. Dat is juist gewoon je gebeuren. Maar we schreeuwen wel Huzum op als nummer 4 om de tonnen. En Ljouwert als nummer 5. Ja, hier hebben we een tussen gestaan, want die eerste 5 die binnen eromheen. Het Jereveen op 1, de Jouwer op 2, Grauw op 3, Huzum 4 en Ljouwert 5. En dan zijn er nog een heel soort orenscootjes die nog heel lang onderwijs binnen en hier ontwrakselen in de Lemsterbaai om die bopperste tonnen te hellen. Ja, want Jan Jonkman zei van de morgen dat de wien misschien wel een knoopje onhellig zo in de rin van de midden. Nou, we binnen overal zo ongeveer in de rin van de midden. Maar het lijkt juist andersom te gebeuren hier. Hè? Dat er wat minder wien komt te staan. Lang variëren. Had ik staan. Zielt al vanaf het begin van de wedstrijd op het 6e plak. Nou. En dat is knap van Andries Brouwer en zijn man. Want we sjoggen ze te vaak achterin. Maar dat is jongen dus net het geval. En steen ik laatste in het Ze klassement. steen ik in het klassement op het laatste plak. En de kerst ik heel duidelijk zien op deze beelden dat het nog maar heel stadig gaat. Heel stadig. Jennewoud is wat naar voren kwam. Gaat zo dadelijk achter Langwaar om de tonnen. Ja, dan met deze staan in de wedstrijd. Kunnen we toch concluderen dat Douwe Visser zijn voorsprong in het klassement verder en verder uitbouwt. Hè? Alleen nog maar. Hij bouwt alleen nog maar uit. En de concurrentie liet gewoon echt stekken vallen. Ja, dan ken dat ik. Grauw zilt op het derde plak, zit gewoon weer voorin in de wedstrijd. Maar de Lemmers zit achterin, Akrum zit achterin, Jennewoud zit achterin. Nou, dat binnen nummers 2, 3 en 4. En de nummer 5, de Jouwer, die zit wel voorin. Die leidt op het tweede plak. Dus die scoot richting Jennewoud, Akrum en Lemmer. En daardoor wordt het de strijd om de podiumplakken nog wel spannend. Maar de strijd om het kampioenschap wordt maar de wedstrijd van Joet minder spannend. Dat door ik wel te stellen. Ja, dat wordt. Nou, om de tonnen heen. En daar zit ik hele grote gaten zo langzamerhand in de vloot. De Grauwste zien het voor de winste rek. Nou ja, en als de wind er dan wat uitzakkert, dan wordt het dat voor de winste rek ik nog wel een stukje langer. Daarvoor zeggen we de Jouwer en Jereveen. Nog steeds maar een grote voorsprong. De eerste 2 in elk geval, die ben goed los van elkaar. Jereveen gibt het. Ja, die had een hele...
de gateloid daar helemaal wat meer bij het strand. Dus die had er echt voor kiezen. Om hem, en dat door de oren ik al hier, net terug vanuit die ton op die gate aan. Maar echt die wien op de ziekje die daar want bij de dik zit. bij Die de zit dik. daar. Ja. Ja, en dan maak je tientallen meters meer, langere afstand. Maar ja, gong is alles. Ja, het gaat om een gong. En de kerst in dit beeld kerst ik wel mooi zien. En er zitten wat donkere plakken daar op die mar. Dat zijn de plakken waar de wien zit. Ja. En daar zit... En Grauw kiest er net voor om zo extreem te zien. De jouwer zit wat meer in die koers. Al boegt hij nou ook wat jij er al. Daar jocht boppen in. Maar de jouwer die... ja, en in feite zit die daar in die wienbaan. Ja. Die wij Sjen kennen, Ja, maar die nee, kust, dus- die just van het skippers net. Maar ja, de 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 adviseur, adviseurs, die zullen misschien wel. We zullen zien wat dat, hoe dat uitpakt. Het is ze krijg ik al dat Drachten niet naar voren daar zielt is. En die laai in de achterlijn, maar die zit nou erbij. En dan krijgen we toch van onze spion, we hadden er duizenden in. Hier sjoggen we de ja. tonnen. En En de finishtonnen die is erin lijn. Dat zal ik met mij de wind te maken Ja. hebben. dat de finish er toch in komt. Ja, en dan moeten we weer even heel rap skekelen. Ja, het is nog net bevestigd met een vlagen, maar de lijn loopt er in ieder geval in. De De- finishlijn. Als Jereveen bij de onderste ton is, dan hoe past die vlagen erin? De witte met blauwe want blok. ze gaan dan nog wel om de onderste Ja. tonnen heen en dan een lietsklapje wennen boppen. Lietskruisrakje. En daar wordt dan de finish deadline. Nou, de bierrookstokjes ben ik al tevoorschijn halen bij Grauw. Beter als sigaren of sigaretten. En dat is voor de meesten die het nooit jaren zo'n haar net om de geesten op te roppen of te verdreeuwen, wat je maar willen. Maar daar met die rook kun je heel goed zien met de wien waar je komt. Ja, je hebt iets Berend Menkie, hij heeft altijd een sigaar om te zien waar de wien waar je kwam. En dan ben wij benijd wat de wedstrijdcommissie besluit. Wil dat er hier bij die bopperste tonnen nog wel eventjes spannend is. Dat binnen de lemmer, denk ik. Dat is de lemmer, ja. Ietsje lichter green en scootje, ik altijd mooi. Oh ja, een beetje lichter als het snitser ja. scootje. En die is daar ingevuld met Drachten. Ja, het Drachten scootje, ja. Ja. Nou, dan heeft de lemmer toch ik weer een plakje pakt. Maar waar zit Akram dan? Hier. Boord om boord. De Akkermus mooi snits. En dan is Snits toch een eindje op scoot. Is snits toch een beetje naar voren te scoot. Ja. En dan zak je wat zijn en de Zuidwesthoek eronder uit. En waar het dan de rere lantaarns, dat ze dat dan altijd zo mooi zeiden. Dat moet dan Dat is dan Auke wat de zijn. Groot. Nee, Nee. wat zijn denk ik. Oh nee, wat zijn die is De voor Auke. Zuidwesthoek, ja. Dan is wat zijn trekje en de Zuidwesthoek fietje. Ja, ik word zo'n wisselende resultaat. Ik heb haast van alle scootjes wel zeggen. Hè? Dat Ja. er, Ja. Er is iemand die het heel stabiel is. ja, die zit eigenlijk boppel. Hoor. En dat ben ik Rousters en die, die matje. Ik toch maar dat slagje daar wat minder via tros zetten. Daar rennen ze toch wat verder in. En Jereveen had wat terrein prijsjamatten, maar hij hier een Hier wel. hele gigantische voorsprong. Ja, dan zal nou, als ze al besluiten om de finish erin te lezen, dan moeten we dat nou, ik aansten Hastien als we bij de tonnen binnen. Ja, of Het is nog een liedje eindje.
Hè, dan kan ik wijzen dat we het jaren. Ze moet nog om die tonnen, want dan wordt dat signaal jong. En daar zit wel weer wat meer wind. Het is heel Bijzonder, hè? wisselend. Soes is er wat verder de maar op. Daar, Ja. daar moet meer wind staan, maar er stiert dus krijgt wat meer wind daar dichter bij het strand. Jereveen, Jere. Pakte ik dezelfde tonnen weer als ze krek. Ja, daar is de varen. En dan komt toch uit wat we tochten. De wedstrijd wordt wat kwarter houden dan. Nou, in elk geval is het al even juster. De waarsomstandigheden worden minder. De wind zakken eruit. Zak het eruit, ja. En dan moest een heel lang cruiserakken. Dan besluiten nog een keer te gaan. Ja, dan kan er een heel soort verrooien. Nou, dan gaat Jereveen nou op naar de finish. En wat is het daar? Verrommen wijzen vooral. Ik weet niet eens dat het bleed het goede woord is. Ik denk vooral dat het opluchting, dat ze verrommen binnen, dat ze erbij zitten weer. En dat ze het joet wel, nou ja, vanaf het begin, vanaf de start, onbedriegen eigenlijk op nummer 1 zield hebben. Er had net een onval west op die positie. Nee, heel Helemaal- goed, heel knap zield. Ja, hele mooie start. En bij die eerste bopperste tonnen dadelijk al een grote voorsprong. En die voorsprong is ooit alleen nog maar groter geworden. Alleen nog nou in het laatste voor de winsterrek. En ze een liets beetje prijs jammerten, maar ze hadden genoeg hoer om dadelijk als eerste over die finish te komen. De Gerben van Manen. Sayed het scootje van Jereveen. De mooi oprichter van de SKS. Heel belangrijk voor deze 81-jarige club is het toch? Of het is 80 hier, vliegt niet weer 80 hier. En trots schip van Jereveen. Zelfs luidt het net onder maar enthousiasme is er net minder in het dorp. Nee, de wedstrijd bij Ter Henne is de wedstrijd van het Jereveen. Maar een enorme skare fans, sponsors. Ja. Het finishskip, zullen we daar lezen. Hè? Griene, mooi gele skip. En dat is het thuiskip ik van de Lemster Commissie. Ja, hè? van de Zevenwolden. Van de Zevenwolden. Wat je 14 dagen mooi ruizig het mooi alle wedstrijden. En dan rechts van het finishskip een tontje. En dan in diezelfde lijn even terugloeken nog een tontje en dat is de finishlijn. Ja, dan is Grauw aardig dicht bij de Jouwer in de buurt komen. Maar die had de verkeersnummer een oren ton te ronden. Grauw of de Jouwer? De Jouwer. Oh. De Jouwer. Maar hier zullen we Jereveen nog op de kont voor de laatste bakbootslag. Onderwijs naar de finish. En het wordt het dan toch nog wel even, hè? Want het gaat net zo goed. Ja, en Oeh, wat dacht Grauw en de Jouwer? Nou, de Jouwer had voor die oren tonnen keers. Ja. En Grauw maakt natuurlijk nog om die oren tonnen heen. Hè. En de Jouwer is om de rechtertonnen heen gegaan. Dus die loopt wel volle heger. Maar dat dat nou een gunstige slag is. Ja, en waarom doe je dat? Je zegt dat er helemaal geen... Ja, ja. Had je zo mooi lezen. En dan had je nog terug al die... onder die turen van al die orenskip terug. En, Maar ja, eerst maar even Jereveen, want die ben er haast. Ja. Eerst even alle omdenken voor. Nou ja, haast. Dan was het graag hier. Ik wil het graag, maar het gaat minder hut dan dat we denken. De bootjes is er al omheen. Ja, die gaat op een finish. Maar ik ben echt nieuwsgierig wat de Jouwer en Grauw, hoe dat... Ja, hoe dat eigenlijk uitpakt. Maar Jere, ze moeten misschien nog een klap van. Ik weet net dat ze de tonnen onkennen, de line.
Ik denk dat ze nog een klap op hebben iemand. Ja, ze kennen hem nog net erin. Dus ik nog een slagje. Ja, In de roestuur wordt doorheen. Ze hebben wel een rondte. Voordat zij finishen wil ik alvast wel eventjes vertellen aan alle mensen die voor de televisie zitten dat we dadelijk na de finish van het Heerenveen en het gesprek met Sietse Brouwer oorskekelen op een stream. Dus als je de rest van de finish volgen willen, dan zou ik nog alvast even de computer erbij pakken of de app op een telefoon of tablet. Want we gaan terug met het verslag van deze wedstrijd, maar dat doen we op een stream, omdat we dadelijk naar Friendship skekelen. Dan nou de finish van het Heerenveen, want ze zijn er nou echt haast. Hier. Onboord bij Sietse Brouwer. Wacht je op dat schot. Ja, Thomas, zit maar, zit. Ja, daar weer. Ingetogen, gebald voes. Even een box met Roelof Bouwmeester. Maar dat weer net Het is natuurlijk... heel bundig. Nee, zeker. Ze weten natuurlijk dat de rest van de weekend net zo weer. Maar neemt net al dat dit toch wel weer een hele mooie winning is. En ja, dan geven wij gelijk zien hoe de slag van de Jouwer uitpakt. Nou, Want Grauw zet hem helemaal terug, hè, de link. Ja, maar we krijgen toch eerst aan het finishpeteer met Sietse Brouwer. Het peteer met de winnaar. Arjen de Boer die klimt altijd zo gauw mogelijk op het scootje. En met deze omstandigheden ken dat ik gauw Sietse. En Arjen de Boer is bij hem. Sietse, allereerst Lokweeske. Dank u wel. Het wie wat zuinigjes, het gejuich. Ja, wie is dit? We zitten er de hele week wat zien rond. Ik en mezelf misschien een beetje. En dan is het mooi dat het nou lukt. Ik jij op het achterdek van het finishkot klonk, toen jij ik eindelijk. Ja, voor sommigen is het of zo. Ja, voor mij ik. Ja, dat is gewoon shit. Wij willen altijd we zielen voor het kampioenschap. Hè? En dat is voor u zoer, al even. Ja, dat is voor u jammer. Maar ja, dan is het mooi dat we nou wel winnen. Dus hartstikke best. Ja, ja. Wanneer is het in de gaten van, of wanneer heeft van die zelf bij de bemanning bepraat van ja jongens, het kampioenschap is wel oer. Wanneer wie dat dan van Jim? Nou ja, juster. Nou ja, shit, kampioenschap, maar ja, nou juster wie het wel echt wel duidelijk. Misschien nou juster wel. Maar ja, dat is wat het is. Ja. Hè? Ja. Ik heb ook begrepen juster wie de crisisoel is, hè? Maar het bouwmeester er nog bij? Oh nee, dat voelt wat aan, ja. We hebben het er altijd even over, dus dat is wel leuk. Ja. Hey, maar je hebt wel alles ontdienen. Want ik begreep van meerdere keren is het koetsje uit het wetter hellen om alle rotzooi aan de onderkant voor je te hellen. Ja, ziet ze, dat wist, ik weet alles. Ja, ik heb het in de gaten. Nee, maar wist wat het is. Je probeert altijd even net lekker heen. Als je dat gevoel hebt, dan probeer je van alles uit te sluiten. En dan ben dat soort dingen ik bij. En dat voel ik al wel wat aan. Ja, weet je, het is wat het is. Dit is een hele mooie overwinning. We hebben er echt super mooi bij de start. We wonen graag voor de pin starten en dat wie is doel. En dan rond voor de wal. Nou, dat kwam hartstikke mooi uit. En dan koest mooi gotje maatje van dadelijk. Nou ja. Dat is mij hier op een gegeven moment hier wel 2-3 minuten naast vastsprong op jou. Ja, nou ja. Ach ja, voor wat het waard is. Hè. Ja, voor wat het waard is. Maar van, ja, kampioen wil je hem net meer. Wat is nou de doelstelling nog van dit kampioenschap? Wil je nog podium? Is dat nog realistisch? Of gewoon een dooiwinning nog? Ik heb geen idee. Ja, sowieso voor de dooiwinningen natuurlijk. Maar ik weet net hoeveel we bij het podium waard zijn. Nou, we krijgen misschien wel een keer wat een opneuker. Nou, maar ja, dus een shit wil je. Nog 2 patjes, dus de shit wil we staan. Dat komt helemaal goed. Zet hem op. Dankjewel. Ja, dat weer Arjen Brouwer bij Arjen Brouwers is ik. Arjen de Boer bij Sietse Brouwer. Wil dat we zeggen dat Grauw het tweede plak pakt het en dadelijk als tweede oer de finish gaan stil. Maar voor de volsluine uitslag, de naaipeteren en het klassement verwijs ik jou dus naar de stream. Daar gaan we op verder en hier op de televisie skekelen we dadelijk hoor naar dat grote Frieske evenement, de PC in Friesland. Die stream die is te vinden op www.omroepfriesland.nl of op de app van de telefoon of tablet.
De Jouwer zeggen we hier als de nummer 3 over de finish gaan. Grauw het de Jouwer inhellen. In dat wie die allerlaatste slag bij de gate. En de Jouwer zak het dus van 2 naar 3. 1 Heerenveen, 2 is Grauw en 3 is no de Jouwer. Ja, en voor mij toch een onbegrijpelijke keuze die ze maken bij die laatste tonnen. We zullen hem ik in die nemen, want ze wierden toch, die tonnen, eerste, de laatste, naar de finishlijn touw stuurboord. Ja, ze leiden minuten voor op Grauw. En dan zielt Grauw, het is lemmer ik al. Grauw maakt het de minste fout. Maar je wil gewoon inderdaad terug, als de oren de fouten maakt zien, krijg je de punten erbij. Ja, tweede plak voor Grauw. En dan geef je weer de nummer 4 in de wedstrijd. En dat is Ljouwert. En dat is, krijg zoals bij het Heerenveen, zal ik hier de meeste verrommen wezen. Een goede wedstrijd zielt. Vanuit de start er goed bij. Ze gingen als zande om de eerste hege tonnen heen. En binnen naar voren te skadelen. Eén voor één hebben ze de scootjes zien hellen. En finishen nu als 4e. En daar kunnen ze best tevreden mee wezen. Is Huzum dus voorbij gong. We zeggen het al in dat. Ze krijgen al bij die bopperste tonnen waar Huzum eisen wat een foutje maken. Dan verwachten we Huzum dus nou als 5e. Die komt er ik om. Die zullen we daar. Hè, van Boppen al, ja. Mooi te zien, hier is het Huzum een scootje. Daaronder loopt nog Jenne Woord, maar die maakt nog een handje heger. En toch weer een hele mooie wedstrijd voor Sander Meter. Ja. Kan die tevreden mee wezen? Nou, ze zijn er dus een aantal die tevreden wezen kennen. En er zullen een aantal aansten hoe die finish komen met een baalgevoel. En dan heb ik het door Jennewoud, ik heb het door Akrum, ik heb het door de Lemmer. Ja, noem eens 2, 3, 4 in klassement die het gewoon hier Joet op deze wedstrijd achterin zielen. Huzum is de nummer 5. Ja. En nou er zo'n gaten tussen zitten, kunnen we wel restig het klassement tegelijk bijhoren. En dan is juist dat het verschil van Grauw mooi de rest wel heel grut worden is. En ik zit al even snel te rekening. Maar ik denk haast dat Grauw morgen al kampioen worden kan. Een heel mooi 4e plak zou ik ze krijgen voor de Ljouwerters die er heel tevreden mee wezen kennen. Nou, Arjen de Boer, die kent het ze vregen, want die is bij haar. Willem Zwager, Maljout, Chris 4e plak. Ik zou haast zeggen, het kind dus wol. Ja, nou, het is net zo makkelijk. Hè. En we hebben wel weer wat dingetjes verloren. En, wat had je verloren? Toch net weer die supersonische zwun, hè? Nee, we hebben de ballast eruit gegooid. Nee, dat wil ik wel helpen. Nee, we hebben een vak wat we erop zetten. En, maar we hebben een hele week al ontpion, ja. Maar het is gewoon een heel hoog schip met gewicht erin. En daar hebben wij bot les van, ja. Is de fout bedoeld, Jan, wat is dan correct oors? Nou, vorig jaar gingen we gewoon echt een beetje oer. Hè. Net als mij samen met Grauw. Voor de wien lukt het altijd. Elk vlaagje pikt on. Nou gaan we met tonnen, luidt het schip deel, luidt stil. Dus de stand van de zaan, power met roer zien. Nou ja, we zien eigenlijk voor u dwaan hier te lang met dit tuur. Eigenlijk in de nijtuur hebben we gewoon die kantometers ik ben net inleveren. Want vond hij me dus ik nog een keer 4 kantometer inleveren. Dus daar woonde nog een hier mijn watje. Nou ja, dat is misschien ook wat verkeerd besluit. Nou, maar uit alles oors is, hè, ligt het dan wel van als dat voor de allereerste keer op een scootje zit of zo? Nou, het is gewoon een heel oor scootje werd. Ja, 1500 kilo vracht meenemen. Dan kerst wel neigen dat het heel oors is natuurlijk. En soms is het ook wel wat makkelijker. Ja, dat het waait, dan is het wel wat gegevensgezinder.
Maar ja, qua oppikken, boeien, rondingen, draaiingen, boel, het is al heel wel los. Ja. Hoe kan het dan dat het Juwet dus wel goed uitpakt? Maar ik denk dat we Juwet ook wel een beetje lekker vrij zielen kunnen. Net volle les gaan. Dus ja, dan... en ik weet zeggen dat Juwet, Pieter Jan, ik wel echt in zijn kracht kwam. Met de vlaagjes en de dingetjes. Hoe bedoel je dat? Hij zegt het precies omkom? Ja, wel goede calls maken. Dus het is, het brengt een hele negatieve vibe in de ploeg, zou ik maar zeggen. En ja, daar ben je net in het draaien uit. Daar heeft iedereen wel last van. En, Pieter Jan het juist zijn van je moet niet piepen als je in de stront zit. nee, nou, hij staat wel vaker wat. Maar Daar is je adviseur voor. we zitten het momenteel wel met z'n allen. En ja, we moeten nou gewoon er een werkje maar uit te komen. Dus en dit is denk ik een goed begin. Zeker. En ik nog op de eigen thuiswedstrijd. Wat wil je dan nog meer? Ja, nou, dan hoop ik dat die sponsors zich ook nog een beetje bloeien. Dan komt dat wel goed. Dankjewel, succes nog. Ja, wil dat we zeggen dat zo'n Riemer ik even zijn moment pakte. Die denkt van ik ga lekker in het beeld zitten. Kom ik op televisie. Nou zoek ik dan jongen, hartstikke mooi. We hebben, Dan weet je hoe je interviewt, ja, maar ja, dat leert er nou al. Altijd het skill gewoon in. Ja. Hey, we hebben weer een paar scootjes aan die het finishje binnen. We zeggen al Huzem op het 5e plak. Daarachter Langwaar op nummer 6 en daarachter Jennewoud op Zon. Die zeggen we krijgen hoe de finishlinie gaan. En dan binnen er dus zo'n scootjes binnen en dan moeten er nog zo'n scootjes binnen komen. En dan is Jenna Wout van de... Grote verschillen, joh. Ja. Dat is dus wel opvallend, vergeleken met de orenwedstrijden. Dat het verschil tussen de nummer 1 en de nummer lijst echt volle groter is als de voorgaande wedstrijd. Ja, voor het klassement. Hè. Jenna Wout stond op de 4e plak. En die shirt nou Akrum en Lemmer achter hem zitten. En hoeveel zit hij erachter? Nou, Jenne Wout die krijgt er dus nou 100 punten bij. En die komt dan op 40,9 punten. De Jouwer op 42,9. Dus Jenne Wout zit nog wel voor de Jouwer. Maar Akrum en Lemmer moet nog binnenkomen. Dat moeten we even afwachten. Aan de andere kant, de minste wedstrijd van Akrum is een 8. Dus krijgen ze er 8 punten bij. Dan komen ze op 38,9. Dan zit ze dus voor Jennewoud. En de Lemmer minste wedstrijd is een 9. Krijgen ze die erbij, dan komen ze op 34,9. Dan bloedt de Lemmer op het 2e plak. Maar dat zit heel dicht op elkaar. Dat de 2 drijf jou 5. Misschien 6 ik nog wel. Zit heel dicht bij elkaar. 6 zal Jereveen nou weer rust. Nits krijgt er een soort punten bij. Dus die zak je een plakje in het klassement. En hier zorgen we de achterhoede. En dus juist nou ik heel duidelijk dat die Wiender uit zakken is. Goed besluit van de commissie. Om ermee op te houden. Want deze laatste scootje hebben we scrabje om voor 4 uur binnen te komen. Ja. De hele mannen zullen dat wezen. Maar de Lemmer die nou richting de finish varen. Ja, de hele mannen wat heger. Die zullen voor de Lemmer nog... vlak bij het finishkip die lijn die loopt er die loopt ik gunstig erin. Hè. Hier, die, bij de kotter. Daar ben je volle jeder. De Lemmer en hier komt de hele mannen. Zak hebben we beter Sjenwater voorloopt. Dit is de hele mannen die het als 8e finishen zal. En dan wordt de Lemmer die wordt jochen. Pat. Daar weer. De hele mannen op nummer 8. De Lemmer op nummer 9. Ja, dan krijgt de Lemmer de 9 punten bij. En dan komen ze op 34,9 en dan is het verschil mooi grauw is meer dan 14 punten. Maar we hebben nog 2 wedstrijden. En we hebben nog 2 wedstrijden. Dus, maar als grauw mooi een stabiele race ziet, dan... als het verschil mooi zien of meer is, dan is grauw kampioen.
En dan hebben we alle keer aan het begin van dit kampioenschap uitsprutsen dat we hopen dat er vreeds pas een kampioen bekend wordt. Dat het echt de finale dag is komende vreed. Maar er is dus een mogelijkheid dat dat net zo is en dat er morgen al een kampioen bekend wordt. Maar het op wij, als je een de titel, hebben we het al vaker zo. Evenaring van het aantal titels wat zijn neef van de Snekerpan, Douwe Visser, Ja, die had nog een kampioenschap behellen. Mooi de Snekerpan. Nou, en Douwe Visser van Grauw achter heel simpel zeggen. Die krijgt ze heen trekken in mij al. Dat is hoe snel het was. Maar het valt me nou een verschrikkelijk hakkeertje. Echt een heel. De Sistel gaat weer in de Wallik. Nee, hoe heet het? In de Oranje Koekcompetitie. We gaan nou eerst naar de man die toch wel teleursteld wezen zal, Joet. Jasper Visser van het Lemster Scootje. Want onze collega Arjen de Boer die is bij hem op het scootje klom. Om hem even naar de dag van Joet te vreten. En vooral ik van naar de gevolgen van dit resultaat. Een jongende plakje. Wil ze het er nog altijd finishen wordt, hè? Dat zie ik. Waar zullen we daar? Wat zijn, denk ik. Die is dat daarop, wat zijn? Ja, dan is wat zijn we naar voren te komen. Ja, Jasper Visser die staat nou klaar bij uw verslagjouwer Arjen de Boer. Jasper Visser van het Lemster Scootje. Ja, het wie van tevoren de strijd tussen Jim en Grauw. Jim, de runner-up, de nummer 2. Het moest goed gebeuren op het eigen thuiswetter. Maar oh, Jim eindigt als njogende, Grauw als tweede. Ja, ken het nog? We kennen eigenlijk, dat is nou eigenlijk Douwe Visser al ook wensje. Eigenlijk wel, ja. Daar moet een hele rare ding gebeuren. En met zo'n hele grote fout maatje. En die maatjes haast nooit. Dus dat zou heel uniek wezen dat ze dat 2 dagen op een rijden. Dus nee, die stiert maar 1 been op het kampioenschap. Ja. En je moet wel een fout maken? Ja, zeker hoor. Zoals ik niet. Dat is simpel zat. Beginnen ze bij de grootste. De grootste? Ja, ik denk bij de onderboei misschien de verkeerde onderboei kozen. En toen waarschijnlijk op een verkeerde moment draait. Dat moeten we nog analyseren, dat weet ik net. Maar hadden we alles goed in hier we willen voor inline. Zo simpel is het. Hè? Dat stadelijke goeie kwam er mooi door de stad. Samen bij Grauw bij de bovenboei. En Heerenveen en Joure en Huzum. Ja, toen voor de wien, het is ik heel vlagerig. Toen liep het eigenlijk nog wel oké. En kozen we de verkeerde boei, denk ik. En toen zitten we even net lekker in het ritme. Ja, dat heb je soms. Hè. Dat zei ik vanmorgen. Volgens mij een tiende collega. Ja, als het deze wedstrijd voor inziels, dan heeft het alle keer show. En als het achter iets is, dan zei het wat een K-wedstrijd. Maar ik denk dat er wel een grote geluksfactor in deze wedstrijd ziet. Maar ja, daar moet ik mee omgaan. Maar vanwege de vlagerige wien? Ja, zeker. De wien ziet de hele tijd bij de dik. En één keer toen dachten we, we proberen het even voor de wien bij de dik. En toen kwam er helemaal niks. Ja, toen verlenden we weer een pisschip. Ja, en hoort dan constant Grauw in de gaten? Denk het wel, hè? Nee, zeker net. Nee, ik ben gewoon met mezelf bezig. En waar de wien komt en hoe de wien stiert. En dan zie je op het laatst wel hoe dat uitpakt. Maar ik misschien niet weer beter wel Grauw in de gaten kunnen houden. En achter hem om ik zielen. Die misschien beter wees. Maar nee, dat is dus... Zo stekken we dat hier ook ander. Nee. Hoe wie het met de zenuwen, Jasper? Heeft wel lekker slept vannacht? Ik heb heerlijk sliept, ja, perfect. Nee. Is dat Jim bin met het Lemster Scootje nog de jenige u-dagen? Of wien van tevoren nog de jenige u-dagen van Grauw? Ja, nou nog een heel iets beetje. Maar nee, die man heeft nou hele goede zaken die doen. En ze maakt weinig fout. Ze komen daar als zij houden dat eerste voor de wien wel heel strak die binnenkant bij de dik. En wij doen dat net. Ja, en dus dat moest wel. Dus dat dus gewoon dingen gewoon beter dan nu. Punt. En dat is vervelend, maar aan de andere kant kan je er alleen maar respect voor hebben. Hè? Dus nou de felicitatie al richting Grauw? Zoals mijn dochter had het een klein beetje felicitatie. Maar we gaan natuurlijk nog wel proberen om het zo lastig te maken. Maar dat wordt heel lastig. Ja. Dankjewel. Alsjeblieft. Een mini-applausje, zeiden we dan, van Grauw.
Maar dat is duidelijk dus, ja, Lemmer jacket eigenlijk ik al in de street om het kampioenschap. Nou, deze mensen die hebben een prachtige middag hier op Iselmar. In de baai van de Lemmer. De parasol erbij, wetten erbij en haast geen kleren aan. Nou, dan is het echt wel simmer. En de laatste scootjes, die moeten nog altijd finishen. Dat binnen nog fjouwer, want we hebben 10 hoorn. En Drachten die gaat nou dadelijk als nummer 11 oer die finish in. Hartem Hoekstra, mooi in bemanning. Kunnen 11 punten bijschreeuwen. Ja, weinig enthousiasme op het Drachtse scootje. Ja, ze zie hier ik net heel tevreden mee wezen. Maar wat ik nog binnenkom, dat is Snits. En Akram. Hier is Akram. Nou, die zal ik net blij wezen. Piet Piraat. Nee, Pieter Piraat. Hè? hij had zijn concurrentie net dwars in de bek gaan. Dat is een piraat zijn. Akram de 12e. Hij wil ze toch, ik en skip is wat. Is maar licht waar, heel goed zielen wel altijd. Ja. Dus zo zijn ze het bewust in omstandigheden. Ik, ja, even toch een bedankje voor het comité, want daar wil ik eens wel wat van zeggen. Want ik wil hulde aan het wedstrijdcomité, die had dit al hier goed inschatten. Die hadden alle, waarom die om de baan te verlezen, goed erin te lezen. Geen makkelijke omstandigheden, een goed besluit. Om die finish, nou, stel ze nog een route moesten, dan hingen we heel let binnen West. Dan krijgen we nog een gefjocht om het tredje en viertje in de plak. Tussen de Zuidwesthoeken en Snits. Zuidwesthoeken die het nou dus draait. Snits komt er onzielen het volle meer gong. Want Zuidwesthoeken zit in het draaien. Maar Zuidwesthoeken loopt dichter op een line. Ik denk toch dat Snits dat krijgt redt. Omdat ze volle meer gong hebben. Dat is juist hier heel duidelijk. Waar steekt nou eerst die opstekker oer de line heen? Dat is Snits. En dus schroeven we Snits op als de nummer 13 nieuwt. En dus Zuidwesthoeken is de nummer 14. Nou ja, dan hebben we de hele vloot binnen. En ieder wil het in en door verloren in het klassement. De grootste verloring is wel dat de voorsprong van Grauw gigantisch is nou. 28,1 punten had ze toch nou? Hoeveel? 21,7 punten het Grauw. Mooi al trek, ja, klopt. Ja, en de Lemmer die is Joet natuurlijk als de finisher. Die hier 26,9 en die komen nou op 34,9. Maar laten we dadelijk het klassement van. Eerst maar eventjes de uitslag van Joet. De volsluine uitslag van de eerste wedstrijd op de Lemmer. 1 het Jereveen, 2 Grauw, 3 de Jouwer, 4 Ljouwert, 5 Huzem, 6 Langwaar en zo'n Jennewoud. En dan de volgende zo'n scootjes. Het 8e plak weer voor de hele mannen. 9 de Lemmer, 10 wat zijn, 11 Drachten, 12 Akrum, 13 Snits. En we zeggen krijgt de Zuidwesthoeken als laatste oer de finish komen op het 14e plak. Nou, en dat klassement. Je zegt het. 1 Grauw, 21,7 punten. En 2 de Lemmer met 34,9 punten. Meer dan 14 punten verschil. En dat betekent dat Grauw morgen kampioen wordt in. 3 Akrum, 38,9. 4 Jennewoud, 40,9. 5 de Jouwer, 42,9. Nou, dat zit echt nog wel bij elkaar, dicht bij elkaar. 6 het Jereveen zoe als alles op zijn plak valt. Ik nog nooit van kennen om het podiumplak 44,9. Voor de nummer 100 hield dat eens net meer. Snits 53,9 punten. En dan de oorskoetsjes die het alle keer geen die-oewinning pakt. Dat zeggen we achter, toch het cijfer achter de komma. 8e light wat zijn, 58, 9 Huzem, 64, 10 Zuidwesthoeken, 64. 11 Ljouwert, 21 punten. 12 de hele mannen, 22 punten. 13 Langwaar, 79 punten. En het laatste plak is oerdien aan Drachten met 82 punten.
En dan hebben we alle statistieken en alle administratie weer aan. En dan is dit programma nou echt ouroen. We gaan alles bepraat en dadelijk in de podcast. Oh, wat een klapper. Praten we nog even na met Gerhard Pietersma. Ja, de skipper op het scootje van Jennewoud. En Joen, op televisie is ik nog een keervetting van de wedstrijd van Joert te zien. Nou, Ilke, we bloeien vannacht maar, hè? Ja, het in het oors. Morgen zullen we hier opnieuw, dus we kunnen hier lekker bloeien. We hebben een beetje meer wie morgen. Daar hoop ik al op. Dat is mooi. Maar ik wil zien elke keer een deze die wedstrijd je wordt volgen. Geniet je nog van deze prachtige dag en dan heel graag tot morgen.